In dat het oren is, dan ben je live, ja? Dat weet je meteen. Goedenavond en van harte welkom in de raadzaal van de gemeente Achtkarspelen. Publiek hier aanwezig in deze raadzaal, maar ook de kijkers thuis. Ik kijk even in die camera, want dan weet ik dat de mensen verbonden zijn via het YouTube-kanaal van RTV NOF, maar ook van de gemeente Achtkarspelen. We zijn hier bij elkaar voor het lijsttrekkersdebat, het slotdebat, zoals het ook wel wordt genoemd, van de gemeente Achtkarspelen. Want de verkiezingen die staan voor de deur. Nog 8 nachtjes vroeg te stemmen in de gemeente Achtkarspelen. Dat kan in Surhuisterveen en in Buitenpost. Ja, zo'n verkiezingsavond, dat is toch altijd wel even leuk, dat is spannend. Je hoort ook geluiden van, ja, het kan ook wel een slappe hap worden, zo'n debat. Wat gaat er allemaal gebeuren vanavond? We gaan het met elkaar meemaken hier in de zaal. En ja, zometeen dan roepen we natuurlijk de lijsttrekkers erbij, want zij zijn natuurlijk de mensen die het debat gaan maken vanavond. Want als zij niet het achterste van hun tong laten zien, als ze besluiten om er niet met gestrekt been in te gaan, ja, dan wordt het misschien wel een hele saaie avond. En dan zeggen we aan het einde van de avond van, het was leuk, het was gezellig, we hadden lekkere hapjes, we hadden lekkere drankjes, maar dat was het dan ook wel. Maar goed, we hopen op een beetje vuur. Hè? Dus ik zie wat mensen hier in de zaal zitten die ook al eerder een debat hebben gevoerd, maar daarover ook straks meer. Want vrijdagavond was er het jongerendebat, ook in deze raadzaal. En voor zover ik weet, gistermiddag een debat ook op het Lauwerscollege. Dus ja, de lijsttrekkers die zitten er al een klein beetje in. Goed, ja, zoals gezegd, we zijn live via RTV NOF, camera's hier in de raadzaal. En dat betekent ook dat mensen vanaf het thuisfront mee kunnen kijken, maar ook mee kunnen doen met het debat als ze willen reageren met een vraag of misschien hebben ze zelf wel een stelling. Dat kan via een WhatsApp-nummer en dat nummer is 06 1500 7896. Dat is 06 1500 7896. Via dat telefoonnummer kunnen mensen vanaf thuis reageren. En als u dat wilt vanuit de zaal, dan kan dat ook. Even checken, iedereen heeft dat briefje bij de hand hier. Dat ligt hier in de... Misschien kunnen we er allemaal even mee zwaaien. Dan weet ik ook dat het werkt. Mag je allemaal even de kleur laten zien? Ja, hartstikke mooi. Nou, even wat de bedoeling is. Zometeen hebben we ook wat vragen aan de lijsttrekkers. Die kunnen ze dan beantwoorden met ja of nee. Vinden we het leuk om ook de zaal er even bij te betrekken. Dus u begrijpt het. Groen, dat is ja. Dat betekent dus niet dat het CDA dan automatisch de stem krijgt, zeg maar. En voor rood geldt het voor de PvdA. Rood betekent gewoon nee en groen is ja. Goed, daarover straks meer. Maar laten we eerst de lijsttrekkers er maar bij gaan roepen. Want ja, u weet het, zij zullen met elkaar bepalen hoe dit debat verloopt. Ze staan klaar in de hal. De geluiden te horen vinden ze het ook wel een klein beetje spannend. Ze zijn wel van, ik hoorde wat geluiden van, ja, het zal al wel wat kabbelje. Er waren erbij die zeiden van, ja, wat voor stellingen zullen we gaan krijgen? Ze vinden het wel spannend, dat weet ik zeker. Maar ze vinden het ook leuk en u met uw enthousiasme kan het alleen maar versterken. Dus dames en heren, jongens en meisjes, hier in de zaal, kijkers thuis via RTV NOF, via het YouTube-kanaal van de gemeente Achtkarspelen. We gaan beginnen en de eerste lijsttrekker, die ga ik erbij roepen. Hier is Freddy Hoekstra van de VVD. Ja, Freddy. Money, money, money must be funny in the rich man's world. Een nummer van ABBA. Ja, klopt. Ja, dat is... Nou, ja, klopt. Ja, nee. Waarom dit nummer? Nou, we hebben dit nummer. Nou ja, de VVD, iedereen had er vers wel een vooroordeel bij. Nou, dat is vaak dat het toch rieke meesten binnen. Nou, dat is hier naar Karspelen net zo. En waarom dit nummer? Zo je moet een soort beloftes krijgen. Een heel soort beloftes kost je gewoon yield. En dat is het zo heel mooi wijzen om een heel veel yield hier, maar dat hebben we net. Dus ja, we moeten altijd beperkt wijzen in onze beloftes en zien wat we woorden aan kennen. Money, money, money must be funny in a rich man's world. Goed, er is hier ergens een plakje voor die onder tafel, dus ga daar zitten. Freddy Hoekstra van de VVD. Nou goed, hier gaat het net al in het wan, want er ben meer. De volgende, die is van GroenLinks, Tjitske Veenstra. Ja, girls. Ja, nou lees maar uit. Ja, nou ja, het is het Internationale Vrouwendag en je hebt zo'n hoeveel vrouwen hier stemming gaan. Volle vrouwen die hier staan op een verkiesbare plak voor de gemeente. We zijn nu maar zijn 4 van de 21. Ken het. Dus als jou nog twijfelen op waast maar stemmen, dat in ieder geval op een vrouw.
Nou, hartstikke mooi. Tjitske Veenstra. Ja, en die muziek die mij van mij nog wel wat loerder even richting de regie. Want ik vind dat mij wel wat meer knallen, hè, die muziek. Dat mij wel wat loerder, ja. Ik hoop dat je met Jerry en dat ik even wat gehoord aan jou. Want dat is bedoeld om even een beetje de boel erin te swingen, steeds maar. Goed, de volgende lijsttrekker. Die is van het GBA. Ik roep hem naar voren. Hier is Siert Vegelin. Ja, zie je het. Een nummer van de scene. Een nummer van de zingen. Ja, iedereen is van de wereld. Dat vinden we als gemeente belangrijk. Iedereen is gelijk uit deze malaise zorg in deze tijd. Wat er in Oekraïne gebeurt, we vinden het verschrikkelijk. We vinden ongeacht raskleur of seksuele voorkeur, maakt het voor u geen verschil. In zijn instelling tot sommige andere partijen hier. Dus we gaan ervoor. Iedereen is van de wereld. GBA, Siert Vegeling, daar is die tafel. Welkom. Jan, de volgende. Dat is Harry Graansma van de PVV. Ja, Harry. En dan denkt iedereen, zo, wat met de techniek onder de wijzen. Wat is je foutgang? Maar laten we eens even zo draaien richting de zaal. Geen muziek. Nee, ik ben een grote muziekliefhebber, maar ik vind dat wat hier al gebeuren moet in dit huis te belangrijk om daar een soort van entertainment show van te maken. Ik denk, Boppe, dat er voor de burgers op dit moment heel weinig reden is om heel blij en vrolijk te wezen. Dus vandaar even geen muziek. Even geen muziek. Oké, nou, hartstikke. Ja, dat is een keuze en die respecteren we. Dus Harry, welkom en neem plak aan de tafel. Derde. Goed, de volgende lijsttrekker, die roepen we nou naar voren, die is van de FNP. Hij vervangt Eerde van Kammen, want die is ziek, getroffen door corona, zoals heel velen. Eerde die is thuis, Eerde dus juist vast mij een noffelijke Janne en Tjibbe, die zal die vertegenwoordigen. Tjibbe Brinkman. Ja, Tjibbe, een nummer van Jimmy Somerville. You Make Me Feel. Mighty Real. Oh. En toen kwam ze examen lekker. Heerlijk, joh. Ja, ik ben van 28, dus opgegroeid in de jaren 80. Dit soort muziek. De meesterschap helpt me ook altijd in energie. Ik doe vrijwilligers, werk ik meer in de meesterschap. Ik ben wat minder negatief als orenmeesting. En dan zit je echt van, you make me feel mighty real. Dat is wat meestal met me doen. Oké, dit is net Jimmy Somerville. Nee, meestal Tjibbe Brinkman. En in plak, op die zit ik hier onder de tafel. Goed, en dan de volgende. Ik ben heel nieuwsgierig welk noemen. Ja, ik weet het eigenlijk al. CDA, hier is Jouke Spoelstra. Mijn oude poeg, een vreugd van 15 jaar verlien. Kilometers rieders mij niet, toen waren we. Get your hands up, yeah! Ja, hakken, hè? Ja, lekker noemen, Jouke. Ja, heerlijk noemen dit. Ja, zeker. Laat ik nog vragen waarom dit noemen. Nou, vreet eens. Waarom dit noemen, Jouke? Nou, we hebben CDA campagne gevoerd op de poeg. We gaan alle dorpen langswest op een poeg in Warenwien. Letterlijk in Warenwien. Dus nou en dan helemaal versopen. En dit nummer past erbij. We gaan krijgen Nacht van de Waarden. Die droegen hem aan. Het eerste tentfeest. Wat er weer. Ja, het is heel toepasselijk dit al, ja. Hartstikke mooi. Mijn oude poeg van het doel lezen samen met Marcel Smit. Jouke, neem plak achter die tafeltje. En dan de volgende lijsttrekker die mij doet. Want we hadden natuurlijk Jochen Joen. En ik zei het al, dus Tjibbe die vervangt Eerde die eigenlijk lijsttrekker is van FNP en mij van Zoom. Maar dat is dus een vervanging. De rest die is al hier paraat. De volgende is van PvdA Henk Speulman. Ja, Henk. Een nummer van The Simple Minds. Ja, mijn puberteit toen ik politiek actief werd gekenmerkt door de onlust in Noord-Ierland, waarbij iedere week heel veel doden vielen. Dit liedje gaat erover. En ik vond het eigenlijk nu wel toepasselijk, gezien de situatie in Oekraïne. Aha, ja, want het is niet meteen een nummer waarvan je denkt van, dit is mooi somber, mooi, ja, het heeft veel inhoud. Het is Ierse muziek, dat vind ik sowieso mooi. Ja.
Dat is niet de enige muziek die ik mooi vind, maar hier zit ook een boodschap in. Dus, En die boodschap vertel je nu. Dankjewel. Henk Speelman, nummer van Simple Minds. En het nummer heet Belfast Child. Dan de volgende lijsttrekker, Forum voor Democratie. Hier is Albert van Dijk. Ja, Albert, een stukje klassieke muziek. Vanzelfs. Ja, ik denk dat de meesten het wel herkennen vanzelfs. De Johanne van Beethoven. Ja, ik jij het meteen bij de eerste klank al. Dacht ik, dit koer de Johanne van Beethoven wel wezen. Zelfs. Nee, het is om meerdere redenen een prachtig stuk. Hè. De EU had ooit eens proberen om dat als volkslied te maken. Dat is net slagen, gelukkig net. We ben ik volslaantje in de EU. En daarnaast is het heel mooi van in hokker tiert het schreeuwen is. Hè. Ik ben geschiedenisdocent, dus dat vind ik mooi. In 1824, de tiert. Dat er ook een heel soort onderdrukking wie, Heilige Alliantie, politiestaat van Metternich. En toen dacht ik, dit nummer moet het worden. Ja, en daarna was de mik nog denk een stukje restauratie. Het is het Tietskreun, Napoleon, nou prachtig. Nee, daarom. Hartstikke mooi. Dankjewel Albert. Een mooie verwoording. En nou ja, dat is, zij komen er wel uit doen. We gaan nog heel wat te vertellen, dat weet ik wel zeker. Albert van Dijk van Forum voor Democratie doet dit hier voor de eerste keer mee onder de gemeenteraadsverkiezings in Achtkarspelen. En dan, ja, ze zei al, ik ben weer de laatste die binnenkomen mij, maar dat betekent net dat we haar net minder leven. Toos van de Vaart van de ChristenUnie. Walk on, with hope in your heart. And you never walk alone. Nee, klopt. Ik had dit om twee redenen gekozen. De eerste is dat ik inderdaad nooit alleenig ben, want ik weet God nice me. En de tweede is dat we een partij zijn van relaties. We willen dingen together doen, samen recht doen. En dat is het. En daarom You Never Walk Alone van Gary. En wij hopen dat ze net alleenig hoeven te rennen. dankjewel. Neem plakje, Toos van de Vaart van de ChristenUnie. Ja, en dan zijn er al je mensen, dan ben ze in huis. Je bent er al je, dus dat is hartstikke mooi. Nog één keer even een groot applaus voor de lijsttrekkers. Ja, dan is het zo dat je binnenkwam hier, je had even een kopje koffie gekregen, wat lekkers erbij. Er binnen drankjes onder de bar. Sylvia en Anton die staan bij drankjes. Als je denkt, ik ga even zin in wat drinken, dat is net erg. Ga gerust even van je plak en ren even naar die bar, hel je een drankje, kom weer waarom. Let erop, Janne komt nog del mij wat hapjes en zo, dus dat wordt al je regelen. Dus meidje daar broek van, het mij gerust een beetje een doorloopje wijzen van meesken, dus het mij best levendig wijzen. Goed, dat sowieso. Je kan dan straks ook al even mij, want ik zal straks even wat dingen testen, altijd al je wat werkt. Ik zei het al in mijn introductie. Het lijsttrekkersdebat, het wordt zo spannend als de lijsttrekkers het maken. In Leeuwardenkrant stier ik op een gegeven moment van, in Achtkarspelen, daar is het oeral wel oer eens, dus het zal wel wat saaier worden. Goed, dat geven we Sjen straks, ook wat de lijsttrekkers naar voren brengen zullen, maar ik ben ook wel even benieuwd naar wat vragen. Dus we gaan de ja-nee vragen. Daar wil ik maar even mee beginnen om het een beetje los te maken. Het is zo, lijsttrekkers. Het enige wat je hem zegt op de vraag is het antwoord, Jan, ja of nee. Dus het is geen ja maar nee want, maar gewoon ja of nee. Dan lief daar maar eens even mee beginnen. Om te zien als ze er een beetje lekker in zitten. Dus Freddy, laat ik maar even bij die beginnen. Want doe steeds toch vooraan. Heeft de VVD voldoende bereikt de afgelopen 4 jaar? Nee. Nee, oké. Harry Graansma. Wil de PVV wel samenwerken met de CDA? Ja, wij sluiten geen enkele partij. Nee, ja of nee? Hè? Ja. Dankjewel, Harry. Heel goed. Henk Speelman. Klopt het dat jullie straks nog maar 1 zetel overhouden? nee. Oké, dankjewel. Tjibbe, Brinkman, FNP, er zit helemaal achteruit. De inzet van dwarfshuizen, het lijkt het wel of dat altijd vlak voor de verkiezingen heel wat speelt. Klopt dat? Nee. Dankjewel. Even zien dat de zaal, even een vraag. Ja, nee, doen we straks wel even, dan maak ik nu ziet. Albert van Dijk, Forum voor Democratie. Binnen je een milde variant van de landelijke Forum voor Democratie? Nee. Oké.
Tjitske. Had Ina Karspelen hoe het zien hier iedereen zonnepanelen op het dak? Ja. Oké, interessant. Zie het Vegeling, GBA. Heeft het GBA speciale gevoelens voor Burgum? Nee. Toos van der Vaart. Lees je wel eens wekker van de agendapunten die op de raadsvergadering staan? Ja. Oké. Jouke. Is samenwerking bij de PVV als Forum voor Democratie misschien toch wel bespreekbaar? Nee. Oké, dankjewel. Vinden we dit verrassend, deze antwoorden? Even in de zaal. Waar vindt het verrassend? Je let het maar even met Green en Sjen. Waar vindt het net verrassend? Je let maar eens even reaction. Voor de kijkers thuis is het wel even handig, want die camera's die zitten dus achterin. Dus dat betekent dat als je hem dat tussen hoort, dan moet je hem net even voor thuis even niet een keer omdraaien. Dat jouwt dan voor wat een vertekend beeld, maar... Oké. Heel goed. Dankjewel, lijsttrekkers. We gaan beginnen, het wist je van tevoren. Er zijn een aantal dingen die wisten de lijsttrekkers van tevoren. Dat is steeds maar dat ze pitchen mochten, 30 seconden. Dat krijgen ze aan hier even de ruimte voor, om de beurt. Kunnen ze even hun partij vertegenwoordigen en even vertellen waarom wat we misschien op hun moeten stemmen. De rest weten ze net, dat zijn stellingen. Er is het echt nog even leuk om te vertellen dat er echt nog filmpjes binnen van jongeren. Dat is een project vanuit Keren. En Rianne, die zit in de zaal, die zit hier. Geef maar even staan, Rianne, dan kan iedereen die even zien. Ja, een project van de jongeren. Komt straks ik nog voorbij, let een paar filmpjes in. Die ben ik met vragen kwam. We hebben Anek heel graag van hem nog reactie op willen. Goed, we starten met de eerste pitch. En de eerste pitch die jou ik aan Freddy Hoekstra. Freddy, die middelste microfoon is voor jou en du krijgt van mij 30 seconden. En ik begin in vanaf nou. Goeie jongen al ja, VVD Karspelen, wij zitten VVD. In de laatste 4 jaar is het van eigen verantwoordelijkheid meer van de burger zelf doen in plaats van dat de oerhieter is. Maar ik meer zien als oerhiet werken je de burger faciliteren. Op dit moment zeggen we dat woningbouw een heel groot punt is in onze gemeente. We zitten bij alle partijen. En dan maken we de komende 4 jaar die keihard van het werk. We moeten maar de provincie nog lezen, we moeten verzwijgen dat er meer losgeeft. Excuus. Waar staan we nog meer van? We staan voor eigen veiligheid. We zien alle in Oekraïne dat er een soort van veiligheid te dwaan valt in Nieuwsland en ik. Wie moet weerbaar worden, wie moet ik weerbaar worden in het cyberfield. 5, en daar mag ik inzetten 4, voor de VVD en voor Karspelen. 3, Dank u wel. 2, 1. Ja, nou keurig. Ja, rekken we goed. Dankjewel Freddy. Ja Henk, laten we gewoon wat de volgorde doen. Henk Speelman van PvdA. 30 seconden is hartstikke kort. Ik heb een spiekbriefje. Oké, Henk, je tijd gaat nu in. Ik ben van de PvdA en de PvdA staat voor 5 kernwaarden en die hebben we hoog in het vaandel staan. Dat zijn bestaanszekerheid, vrijheid, gelijkwaardigheid, solidariteit en duurzaamheid. Die hebben we voor Achtkarspelen vertaald met inwoners van Achtkarspelen, bedrijven en organisaties naar een programma onder de titel Een toekomst voor iedereen. De titel is heel duidelijk wat ons betreft. We willen samen met alle inwoners van Achtkarspelen zorgen voor kansen voor de jeugd. Goed onderwijs, stageplekken en voldoende banen. We willen samenwerken aan betaalbare woningen voor jong en oud. Dat is nog wel een uitdaging. Duurzaamheid, liefdevolle zorg voor iedereen. En samenbouwen aan de toekomst. Voor de samenleving en de mensen die erin wonen. Keurig Henk, dankjewel. Goed gedaan. Harry Graansma van de PVV. Ja. Ik ben al een beetje op leeftijd, dus ik mag even een beetje spieken, denk ik. De PVV die wil meer inspraak van burgers, alle burgers. En dat willen we terug directe democratie, dus referenda. Wij willen woningbouw voor de eigen burgers en net massaal zat nou de plan binnen van randstedelingen. Wij willen stopje met het uitvieren van niks uithellende, onbetaalbare en onhaalbare klimaatdoelen. We trouwens land en uw burgers hartstikke viergennen. Er is op de wezenlijke punten geen verschil tussen de partijen, met uitzondering van de PVV. Ze conformeren zichzelf uiteindelijk alle jaren onder elkaar en aan Rutte. Dat hebben we de oude Ronde Fjouwer hier hebben we dat zien. En daarom denken wij dat het wichtig is dat je net alleen nog landelijk op de PVV stemmen, maar ik in de gemeente. Safia, dankjewel. Hartstikke mooi, dankjewel Harry. En du hast waarschijnlijk wel oefenen thuis, kwartier, want het komt heel mooi uit. Dankjewel. Hast te oefenen denk ik thuis, qua tekst en lengte, want het komt keurig uit. Ja, helemaal goed. Tjibbe Brinkman, voor jou de microfoon. Ja, dankjewel. Ieder, ik zit thuis, ik weet als buursbest. Ik doe mijn best, jongen.
We hebben één punt dat we heel belangrijk vonden. En dat we wanneer wat we wanneer willen. Dat was een van de punten in de campagne. Maar, nou dat we in Oekraïne zogen, is het dat we die voor in vrijheid dwang kennen. Wanneer wat we wanneer willen. Maar zie net meer. Zie we plat bombardeerd. Zie maar een vluchtje. En ik weet dat het heel belangrijk is hier, dat we voor over de zwaar genoeg van al je dingen dat we hebben. Maar wie zit het toch echt verschrikkelijk wordt mij dat we dit wel in vrijheid dwang kennen en die mensen net. Ik heb hier het plan van de gemeente Noord-Friesland van Giro 444, €1 per inwoner. Wie jaar als Nederland, daarnet door de discussiëren ligt het met mij en met het wel, maar wie gaan ervoor €1 per inwoner dat Kaspel daarom uit was van Giro 444. Dankjewel. Dankjewel, Tjibbe. En Farin Pitch. De volgende pitch is van Albert van Dijk van Forum voor Democratie. Ja, die dank. Jon alweer, ja, net zo heel bot, 30 seconden voorbereid, maar ik geef net een opsomming van wat standpuntjes doen of zo. Dat, ik denk dat een heel soort dingen, ik wil wat apolitiek wezen, heel alles op gemeenteniveau aankomt. Ik denk dat er een heel oren ding heel wichtig is. Ik denk echt dat het een strijd wordt tussen meesten en libbesbeschouwingen en wat voor wraadbeeld je hebt. Als je leeuwen in een maakbare wraad, als je leeuwen in modellen en dingen ik voorspellen kennen en daardoor ik meesten helemaal sturen willen, ja, dan moet je natuurlijk bij orenpartijen wezen. Als je in een libbesbeschouwing loost waar de oerhiet net grut wordt en net ding van jou bepalen, nou, dan moet je ook bij u wezen. Tegen dank. Oké, dankjewel. Albert. Tjitske Veenstra, GroenLinks. Ja, goeie alweer. GroenLinks stiet voor de meesten. En wat we heel wichtig vinden is dat er nou heel volle problemen zijn onder de jongeren. Jongeren gaan zwieren tijd door corona en er wordt nog steeds bezuinigd op de jeugdzorg. Dat is voor u een belangrijk punt om er in de gemeente voor te zorgen dat er voor elke jongere hulp is en dat elke jongere terecht kan bij de gemeente met passende hulp. Een volgende uitdaging waar we in binnen klimaatdoelen. Wie als gemeente herinneren ben wie de slechtste jongen van de klas eigenlijk, de slechtste famke van de klas, hoe we het eigenlijk maar nemen willen. Daar moeten we als Kaspelen echt aan het werk. Het is 4 voor 12 en wie moeten actie voeren. No. Dankjewel. Tjitske Veenstra van GroenLinks. Toos van der Vaart. Ik dacht, ik ben bij de laatste, maar dit valt nou mij. Ja, we zijn als ChristenUnie, waar we samen rocht waren. We willen gezinnenstypje, want sterke gezinnen zijn het cement van de mierskep. We willen lokale ondernemerstypje. En we willen dwarsem en eerlijk wezen. We willen biodiversiteit in het warpen. En daarmee willen we een bloeiende gemeente de komende 4 jaar. Letterlijk en figuurlijk. Dankjewel. Toos, heel mooi, keurig binnen de tiert. Jouke Spoelstra, CDA. Ja, dankjewel. Ja, CDA Karspelen ben we net van het roppen en razen. Wie let dat ding leven zien. En de organisaties hier hebben zien laten, together met een hele paar andere partijen, dat er politiek-bestuurlijke rust weer in Karspelen. Dat er ondanks een financiële mindere tijd de financiën in Karspelen op water binnen. Daarmee hebben we een prachtig ding bereiken kent. Denk om voorzieningen, denk om een prachtig mooi zwembad hier in Moetenpost. Wie als CDA roppen en razen net, wie let het zien. En daar wil ik de komende 4 jaar hier mee terugzetten. Dankjewel, Jouke Spoelstra. En dan de laatste, en dat is van het GBA. Siert Vegeling. Ja, goeie jongens. Siert Vegeling, gemeentebelang 8 Kaspelen. We staan voor de gemeenteraadsverkiezingen. Gemeenteraadsverkiezingen, iedereen pronkt er op het heen bij. Het is alle partijen nemen zich lokaal. Maar als je lokaal googelt, dan staat er maar 1 partij. Niet provinciaal of landelijk gebonden. En dat is het gemeentebelang 8 Kaspelen. Dankjewel, Siert. Vardien Peteer hier. Goed zo. Ja, lijsttrekkers, dit is even een kwarte pitch. Meesten in de zaal. Het is natuurlijk straks naar wat stellingen. Het mag extra wijzen dat het een leuke verkiezingsavond is. Dus deze roomte willen we zeker de partijen ook even aan om even in het kwart te vertellen waar ze voor stinnen en waar ze voor beginnen. De komende periode als ze in de rieën zitten. Wie ben je even begonnen bij aan mijn aantal ja-nee-vragen. Ik wil nog even vragen binnen nog lijsttrekkers hier die zeggen van ik wil nog even weer waarom komen op mijn ja of mijn nee. Dan is dat nou nog even mogelijk. Als het zo is, maar je hem gewoon opsteken. Tjibbe. Ja.
Ja, jouw vraag weer van, is de dwarpshuizen binnen dat het verkiezingsitem van de laatste tijd met de verkiezings? Nou ja, daar kan we als FNP goed op antwoorden. Dat had al van uw oprichting in 1974 uw doel altijd west. Daar hebben we de oren van hier altijd in West-Saffa streden. Als er in de heide nou aan plannen ben we direct voor. Dus het is nou net dat laatste jaar hier. Al die jaren hebben we dat dien. En daarom nee. Goed zo. Dankjewel, Tjibbe Brinkman. Ja, die mogelijkheid weer, hè? Joke, dat hier ik zijn. Dus je mij even wat zeggen. Zeker. Ja, nee, ik dacht dat we dan dus antwoord wijzigen mochten, maar weer mij een taallichting aan. Nou ja, een taallichting. Nou ja, als je even een taallichting, kent het prima. Oké. Nou, de vraag wat wij het CDA uitsluiten, daar zoek ik op zich wel. Wij sluiten geen enkele partij uit. Geen één. Wij sluiten geen enkele burger uit. En dus ja, zelfs een uitsluiterspartij als het CDA sluiten wij net uit. Dankjewel, Harry Graansma. Ik even een vraagje nog gewoon de meeste van de techniek. Of het geloerd in de zaal een beetje loerder mij. Dat zou ik wel even prettig vinden. Dus bij deze. Goed, we gaan beginnen met de debatten. Debatten die vinden plak hier aan tafel. Je hoort het steen. 3 microfoons. Dat betekent straks 3 lijsttrekkers van alle tafels. Loeken er even in wij. Die kunnen mijlkoor hier steen. Dan is het de bedoeling dat ik met een stelling kom. We gaan straks even naar een filmpje zien van de jeugd. De jongeren gaan het onleveren, dus dat is sowieso wel even leuk. Dat zullen de meesten thuis kunnen daarop reageren. Kunnen reageren via het WhatsApp-nummer. Dat komt dan onder in beeld te staan. Dus de lijsttrekkers die komen straks hier onder de tafel te staan. De stellingen die zullen we dan droppen. Daar kunnen ze over debatteren. Het is de bedoeling dat ze dat vooral mijlkort doen. Dus ik zal een beetje onder de zijkant staan en alleen nog ingrijpen als het echt nodig is. Maar het debat leer ik eigenlijk wel onder lijsttrekkers. Lid elkaar uitspreken. Wees respectvol. Dat is belangrijk. En luister goed naar elkaar. En op een gegeven moment is het hier voorbij. Gaan we naar de volgende stelling. En zak even verder. Goed? Duidelijk? Liek het me? Hou er nog een beetje zin in, meestal, want dat wil ik wel even graag weten. Dan is dat wel even leuk. En dan mag je hem even zwaaien, mag je hem denkjes even. En dan krijgen we even wat leven erin. Heel goed. Mooi. Dan zoek ik heel graag naar voren erop willen de eerste 3 lijsttrekkers. En dat is Tjitske Veenstra van GroenLinks, die mij plak nemen achterin van de microfoons. Harry Graansma van PVV. En Jouke Spoelstra van het CDA. In deze draaihoek zoek ik dat leuk vinden als je hem hier zou even zinnen. Jou kun ik wel van Duitsland weten, want dat lees ik dan ook stukken hoor in de kranten. De landelijke peilingen van het CDA, ben je er echt benauwd voor wat het effect wijzen zal voor het CDA in de gemeente? Nou, eigenlijk het zijn opgestelde. Voor jou die alleen weer landelijk de peiling ik iets minder, Sean. Maar toen wonnen we als CDA wel dik. Dus ik hoop dat mensen vooral lokaal stemmen. En wat krijg ik eigenlijk in de pits van, joh, dat mensen ik joggen wat inderdaad aan of jou hier op verschillende partijen dienen. En dat ze derde beginnen. Oké, duidelijk. Dan ga ik hier even naar want hier stier ik naast Harry Graans, maar de heid van Jeffrey, die de aanmoedigingsprijs won had bij het jongerendebat, zit direct in de zaal. En hier zit de winnaar van het jongerendebat, Tjitske Veenstra. Jouwt het nou ook extra druk? Sinoer. Nou ja, Jeffrey, die had het goed in. Jouwt het ook een soort van... Ja, hij weer de beste, de beter, heb ik begrepen. Maar dat wist ik al langer. Dus die druk, daar ben ik al lang aan gewend. Oké, goed zo. En Tjitske, ja, wie is de winnaar? Hoe kwam ze met een bokaal waaieren? Nou ja, dat is toch wel leuk. Ah, dat is hartstikke leuk. Maar dat maakt het net uit voor jou, toch? Dat maakt het zeker net uit. Maar ja, wie neemt het maar even mij, hè? Goed. Het eerste filmpje, daar gaan we even naar Sjen. Je kunt samen met Sjen op dat scherm, wat er gebeuren gaat, de zaal kan bij Sjen. Dat is een filmpje dus, ik zei het al even. Rianne is hier, die is de maakster van de filmpjes. Die is jongeren gaan benaderen en gaat vragen van wat zijn de onderwerpen die bij hun leven. En daar gaan we nou eens even naar Sjen. Wat ik van de gemeente en de partijen zou willen weten, is hoe ze ervoor zorgen dat jongeren en volwassenen in beweging blijven en niet te veel thuis blijven hangen. Hoe zorgen ze ervoor dat er genoeg sport is en dat ze genoeg bewegen, zodat ze fit blijven? En hoe zorgen ze ervoor dat ook mensen die misschien wat minder makkelijk tussen de sporten kunnen komen, zoals mensen die een beperking hebben of door bepaalde omstandigheden niet kunnen sporten, zulke mensen toch in beweging blijven en daardoor iedereen fit blijft en lekker kan bewegen samen met anderen?
Eerste filmpje, afkomstig van de jongeren. Een thema wat der speelt. Het gaat over jongeren en gezondheid. En de vraag onder lijsttrekkers, je had het Schenkind in het filmpje, is van hoe stimuleert jullie partij dat jongeren en volwassenen in beweging komen en blijven? Hoe zorgen jullie voor voldoende sport- en beweegmogelijkheden, ook voor mensen met een beperking? Dus met andere woorden, hoe zorgen jullie, of hoe willen jullie ervoor gaan zorgen dat iedereen in de toekomst fit blijft? Dat is een vraag die speelt bij de jongeren. En die wil ik als eerste even voorleggen. En Tjitske, doe maar eens te beginnen. Ja, dank u wel. Nou, dit is een vraag die me aan het hart gaat als echte sportfanaat en als turntrainer in hart en nieren. Wat ik belangrijk vind is dat de sport is voor elke nien en dat het dus net alleen nog maar de korfbal en de voetbal is. Dat binnen grote verenigingen, maar met wat er als gemeente verzorgen, dat ook de Lietse verenigingen, de Lietse sporten, toegankelijk blijven in elk dorp voor iedereen. En ik denk dat er echt nog heel veel kansen lezen voor u als gemeente om echt van mensen met een beperking de sport echt meer keuze en nog meer mogelijk te maken. Dus het griep Jon, er was echt hier voor inzet. Ja, dit is voor mij een heel belangrijk ding. Oké, Harry, kun je eens op reageren? Ja, nou ja, eerst is uw eigen stelling daarin. Wij vinden dat de gemeente natuurlijk sportmogelijkheden faciliteren moet. Dus dat wil zeggen, met sportterreinen moet er beschikbaar wezen, misschien gebouwen die ter zich verliezen. Maar ik wil tegelijkertijd opmerken dat het nou hier is en in de stemwijzers heel verleidelijk is om natuurlijk maar alles te willen en alles te zeggen. En we vinden dit en we vinden dat. Ja, maar de vraag is even van, wat zou je nou wandelen? Daar hebben we ook wel net aan. Ja. Maar ik jou even aan dat het heel verleidelijk is om alles maar te beloven. Ja. Maar enige realiteit is wel op zijn plek. Wij hebben net van niks in ons verkiezingsprogramma staan dat de overheid zich beperken moet tot zijn kerntaken. Dus in andere woorden, wij vinden dat de burgers zelf, als ze sporten willen, maar de overheid zorgt dat er gelegenheid is. Maar we hoeven de burgers net bij het nekveld te pakken en te zeggen, en je moet sporten. Okay. Of wie loeken ze erdoor. Ze zeggen nee, dat moet wel eigen initiatief. Eigen initiatief, dat is... Dus wij faciliteren. Als je met het zelf doet en of via de huisarts, dat of prima. De jeugdzorg of wat dan ook. Harry, dankjewel. Nou ja, als CDA ben we heel realistisch. En gelukkig hebben we in deze gemeente, ik zie dat de sportcomplexen er heel goed van is. We steken als gemeente Karspelen, ik boven gemiddeld protehield in het sporten. En dat is voor CDA eigenlijk een hele grote must. Je krijgt gewoon het zwembad, prachtig mooi realiseerd. We dwarren als CDA en eigenlijk als haast alle politieke partijen daarin te investeren, omdat we sport net alleen nog belangrijk vinden. Het had een hele belangrijke sociale functie. En wat ik heel mooi vond, is de vraagsteller, en dat vind ik echt een complimentburg. Het gaat ook over het sporten met een beperking. En ik vind met Tjitske er mij volle meer op investeerd worden. Er zijn hele mooie initiatieven, zoals bijvoorbeeld bij Flamingo's, de korfbalvereniging hier, die te goed mee aan de gang zijn. Maar ik het zwembad had juist als een van de twee redenen dat mensen mijn beperking, altijd nog ouderen binnen of jongeren, ik beweeg in blijven kennen. Maar dat is net alleen goed voor de gezondheid. Het had ik een hele belangrijke sociale functie. Dus de CDA 100% inzetten op sport. Goed zo, mooi. Dankjewel voor deze reactie op de jongeren, de stelling. Ik hoop dat ze mij zorgen, als ze vinden dat het net voldoende is. Of dat ze zeggen, ja, ik had toch wat meer verdieping nodig van een van de partijen. Dan kunnen ze reageren via het WhatsApp-nummer. Het zit onder in beeld, dus het kun je gewoon op reageren. Goed, dankjewel. Dat zijn dus de stellingen van de jongeren. Oren lijsttrekkers krijgen dit straks ook op oren thema's. Ik wil naar de eerste stelling in van Jim Treien. En nogmaals werd het verzoek om de beurt er even op te reageren. Ik jou één als eerste het woord. Beziek je het wel kwart te houden, zodat het leuk is. Net lang uitweiden met al je dingen, maar gewoon kwart te reageren. De eerste stelling voor Jim op deze tafel, die is als volgt. Het Deltaplan is een boppenslag voor de regio en voor onze gemeente. Dus het Deltaplan, voor mensen die dat misschien net weten, het Deltaplan, wordt hoe praat. Dat is de verbinding bij de Lelylijn. Een treinverbinding die dus helemaal vanuit de Ronenstad hierheen komt. En dan het bouwen van 44.000 tot 48.000 wenningen van Heerenveen tot in deze regio. Dus het Deltaplan, daar gaat het om, is een boppenslag voor de regio en voor de gemeente. Harry Graansma. Ja, nee, dat ontkennen wij. Dat is beslist geen boppenslag. Het fijnste, het mooiste wat wij hier in Friesland hebben, dat is uw eigenheid. Uw rest, uw cultuur, uw taal, uw roemte. En wat er nou gebeurt, we net kregen al dus dat er 65.000 woningen overigens gebouwd worden zullen in het kader van het Deltaplan. Met insteek dat je wel meer dan 100.000 randstedelingen naar Friesland komen kennen.
En terwijl dat er in feite voor uw eigen volk net meer als 15.000 wenningen nodig is de komende jaren. Daar ben onderzoeken naar die. De prijs die we dus voor die lelielijn betalen hebben, want dat is het gewoon, om die lelielijn rendabel te krijgen, die 9 miljard die dat kost je maakt, is het dus nodig om je meer mensen heen te halen in Oost en die trein net uit. Is dat eens op Ja, wij reageren, zeggen Tjits? dat is Ja. funest, dat is Ja. funest voor uw mierskip en voor uw provincie. Ja, ik brek even niet, want Ja. je zit er zo braaf te luisteren en te Ja, zien, nou maar ja, het is goed, dus echt wie- wel de bedoeling dat je hem gewoon reageert en zegt, Die oh mij Harry, gewoon wacht. inbrekken? Zeker, Oké. door dat Nou ja, bericht, dat zul je hem verbazen misschien, maar in heel veel dingen kan ik nou mij geen in wat de heer Graans bezit. Maar wat we heel belangrijk vinden, is dat het net uit met mij zijn waar jou wij komen of wij jou kunnen waaien. Dus iedereen is wat u betreft welkom in onze gemeente en in onze regio. Maar wat ik wel een ding vind, de meesten die in waaien, de meesten die hier naar daar komen, die komen hier naar daar omdat ze deze regio's zo mooi vinden om hun rust, om de natuur, om de vrijheid die er ha. Geef je er heel volle wenningen deel zetten, ja, weet ik net of we dat stukje eigenheid nog houden. Ik vind GreenLinks wel investeren in OV-verbinding wel heel belangrijk, maar ja, hoe dat mij elkaar overwaagt, daar haak ik geen duidelijk antwoord op. Ik vreeg je me al hoe dat, of dat u wat brengt. Jouw sponsor was stekkers op reageren. Ja, het glas heel vol of heel leeg. Nou, als CDA ben je wel dit van het glas heel vol. En wie vindt het zeker wel een boppenslag, die lelielijn. Het had er mij te maken zijn, wat je krijgt ook al zijn, een prachtig mooie treinverbinding hier naar de Randstad. Dat betekent voor uw studenten, dat ze bijvoorbeeld thuis wij kunnen studeren daar, maar ik verwerk in de meesten, dat is het alle kanten heel snel uitkast. Bovendien, het wenningprobleem is het grootste probleem waar we nou als oerheden verschillend zien onrennen. Als dit u een kans biedt om meer wenningen te bouwen, naar aard en schaal zal het altijd roppen wordt. Ja, maar hoe zit het? Zijn de bestaande bebouwing om, dan zeggen we als CDA dat mag we juist Tjitske, onriepen. regel. Ja, want ik ben wel benieuwd naar het waar het CDA die wenningen dan hebben. Want wie zeggen ze echt maar zien al, wie willen net dat uw loonskip aantast wordt. Dus ja, GreenLinks is heel wat voor inbreiding. Wie moet in uw dorpskernen zien waar het mogelijk is. Wie moet oren alternatieve wenningbouw vakjes in. Maar wat ik het idee krijg bij het Deltaplan van het Noorden is bouw je nog hele nieuwe wieken. Nee, Nou, dat is volgens mij zeker net zo. Jawel, daar komt het wel op del als ik even niet breken mij. Ja, zeker maar dan. Want er worden twee dingen tronnen aan de helle. A, het verlet van de wenningen voor uw eigen burgers. Nou, dat is er. En daarmee spoelstreek de hand voor in eigen boezem steken. Hij pochten krijgt dat er hier hier aan de gangwest is voor het CDA. In die hier is er net genoeg bijgebouwd voor uw eigen burgers. Terwijl het dat wolkoer, vanaf 2015 had de provincie die ruimte joon. Dat is dus net gebeurd. Er had er een grote kritiek daarop aan de ouderen en jaren wel. Maar ik van denk net dat diverse we hier in partijen. Achterkaspelen En dat we hier dus nou wil het het er maar voor deltaplan uitpraten, omarmen maken, alleen nog maar Mariam? om uw eigen burgers van wenningen te voorzien. Nee, maar... Ik maar nog een keer even hier een Ja, dingje. Ik heb het vergeleken met als je een vegetariër maar lang en al honger lijden, dan gaat er uiteindelijk zelf de kool slachtje. Oké. En dat is wat hier gebeurt. Jouke Spoelstra, reageer even op Ik deze... eet nog liever grasprietjes dan, dus nee. Dan zeg ik maar een vegetariër Ja, op tafel. ja. Dat ben ook gevaarlijk, ja. Wie ga je wat te krijgen? Nee, goed, ja, inderdaad, vegetariër en die site van jou, oké. Maar Jouke, reageer even, want toen zei ze, ik wil je even op reageren. nou, Wat die er eerst titel zijn juist, wil. maar, Ja. Nee, maar wat je natuurlijk zijn wordt, dat klopt feitelijk al net. Wie ben juist heel lang met de provincie in onderhandeling best om die wenningbouw los te krijgen. En ja, het is gelukt. Sterker nog, er is een moosje initiëren in deze riet, bijna voltalig, ik trok links, om richting 2030, 1000 wenningen, 1500 wenningen extra te bouwen. Daar is door de riet heel nadrukkelijk zijn. Als je nog eerst wat binnenstedelijk mogelijk is, en dat het binnenstedelijk en mogelijk is, zo dan buitenstedelijk. Dus heel bewust bieden bestaande bebouwing. Want we voorkomen dat we al die vlekken overal creëren. Ik heb de heer Graansma gezegd, ja, er is wenning niet. Ja, dat is er ik. Dat kennen we binnenstedelijk helaas Maar net. net, ik maar vrees net niet. 1500 Wacht even. wenningen. Net Jouke 1500 wenningen. Spoelstra maakt je... prognoses. Nee, maar even luisteren. Jouke Spoelstra maakt je zin aan, dan mag je Tjits kijken en dan ga ik eraan. Ja, dat heb je klaar. Nou, ik vreeg je me af, die 1500 wenningen, is dat dan genoeg voor uw onderdeel in het Deltaplan? Want volgens mij gaat het om volle meer wenningen. En die zie ik net dat we hier met uw waarden en normen, of we dat hier in Friesland krijgen kunnen. En daar ben je als riet. En wie als riet moet je al bij. Want de riet gaat door het wijzigen van bestemmingsplan. Ja. En die kan zeggen, jongens, een uitbreiding van 1000 wenningen indroegen gaan, is gewoon te volle. Dat wolven net. Dat mag naar aard en schaal gebeuren. Ja. En nogmaals, onder bestaande bebouwing. Want het is net alleen een wenningbouw wat een boppenslag was. Het had zijn effect op een stuk leefbaarheid in het dorp. Op de voorzieningen. Harry is daar net mee eens. Je scoort het nee. Ik wil even zeggen waarom. Het doogt van je meter, dit verhaal.
Ten eerste, er binnen onderzoeken geweest naar wat is behoefte in uw gemeente aan nieuwe woningen. Nou, die is er. Dat waren in eerste instantie dat prognotiseerd op een 150 woningen. Dat is fiestament. Dat doogt net. Laten we dat maar verdubbelen. Toen kwamen we ergens op 300. Nou, dat is ik net ambitieus. Wie moeten we het ambitieuzer willen? Laten we het 500 doen. Nee. Nou, uiteindelijk gaat het dus naar 1500 woningen. Het gaat nergens over. Plus, wat de Spoelstra ik even viert, dat is als de provincie straks een opdracht houdt, dan hebben ze maar te bouwen. Zo simpel is dat gewoon. Dan kunnen wij als gemeente wel zeggen, dit klopt nee, dat willen we net. Je reageert Dan Spoelstra komt nog. er een opjefte, want die opjefte die hebben we nou met energietransitie en neem maar op. Dat laatste wat je zegt, dat was Spoelstra nog En reageren. dit is natuurlijk het bekende frame hoe de lelielijn. Tinker om Meesen, tinker om de grote lawine wenningen naar Achterspelen en weet ik het wat. Nee, de riet is altijd ontzet. Als het nou een stuk agrarische groen is, is het onder riet om dat om te zetten naar wenningbouw. Dus dat hele angstverhaal, iedereen maar inboezemen van let op, wie verliezen zijn identiteit en neem het maar op, is absoluut net onder water. Daar zitten we dus al wie zat wie ik zitten. Ja, daar wie verzwaringen. Even reageren, want ik ben heel speelt die angst bij hem als Nee, bij u speelt het geen angst. Maar we vinden wel belangrijk dat het goed gebeurt. Want alles maar volbouwen, dan zitten we straks met een oorprobleem. We moeten ervoor zorgen dat wat we bouwen, dat bestemd is voor de mensen hier. Dus dat is zeker verlet van sociale hierwenningen en wenningen voor starters, goedkope starters, sociale starters. En wie moeten ook aandacht hebben voor alternatieve woningbouw. Maar ik vreeg me al af, ja, ik stem wat neutraal in dat hele deltaplan. Ik ben er net zin, ik ben er net vaar. Maar wie moeten dat doen met goede overwegingen en verzorgen je dat we onze normen en waarden echt net verliezen. Oké, Tjitske, waarom wil mij reageren? Want Tjitske zei, ik ben er net zin, ik ben er net vaar, dus dat weten we nou precies wat het wordt. Harry Graans, maar nog even één kwart reactie. Een heel belangrijk argument, dat hebben we verder net uitgegeven. Waarom moeten wij hier 100.000 randstedelingen naar Friesland hebben? En maar dus waar zei dat er de randstedelingen binnen die hier komen? Nou, daar barsten ze uit hun voegen namelijk. Daar is de grootste wenning net. Tinker om Meesen, iedereen maar ik vind randstedelingen hoe het algemeen hele leuke mensen. We wel even praten, ja. Ja, en de FNP zei dat ze maar Fries leren, ben ze alle welkom. Ik al zo'n ze net uit de Ranenstad komen. Er komen dus massa's mensen hierheen. Ja. En waarom zou dat matten? Dankjewel, Harry. Het is duidelijk. Harry, die zei, er komen heel veel randstedelingen in. Daar is Tjitske, dat is goed. Meesken, even de kaarten, want we gaan al een kaartje krijgen. We gaan naar de volgende stelling, want we kunnen heel lang over praten, maar we gaan natuurlijk nog meer. En ik vind dat het net zinvol eigenlijk. Ik vind dat het best wel leuk debatteerd wordt hier om het tafeltje. Er zit in elk geval leven in. En dat is belangrijk. Ja, het deltaplan. Even een peilingje in de zaal. Waar zei het van dat deltaplan dat koers wel eens even een dikke plus brengen hier in deze regio? Lid aan de griene kant maar even zien. En als je het net eens binnen mij dat hele deltaplan, dan graag gereerd. En ik zul zelfs mensen die vouwen de kaart dubbel, want die zeggen ja, wie ben er net voor, wie ben er net zin. Hier is het voornamelijk tegen, daar is het groen. In het midden nog wat reert tegen groen. Oké, dankjewel. Nou, even de peiling van de zaal. Weet je ongeveer even hoe het erbij zit. Ja, dan wil ik nog even een kleurtje zien. Is het leuk dan nog daar? Of mag het nog wat voeler? Waar vindt het leuke debat? Gaat het de goede kant op? Green graag. En als je hem zegt, nou, het is een beetje lafjes, dan leed je met reden maar zien. Want dan weet ik voor het ontaal binnen. Goed. De tweede stelling, of eigenlijk de derde, want we gaan natuurlijk dat van de jeugd Ekhoorn en we zullen even naar de tiert. Die stelling die gaat over de geerwerking tussen Achterspelen en Tietjerkstadeel. De stelling, die is als volgt. De fusie met Tietjerkstadeel moet er zo snel mogelijk komen. Jouke Spoelstra. Ja, daar is CDA vrij duidelijk in. Geen fusie van CDA is de zelfstandigheid van Achterspelen het uitgangspunt. En we hebben CDA langere tijd ik meedraaid. Ik had persoonlijk meedraaien mogen. Is die een prachtige afscheidsinterview van Esther Hanemeijer en Theo wat is Friesland in de tank in de Kalmer. En die zeiden wat is nou het verschil tussen gemeenten? Die komen dus uit een lietsere gemeente wij. In de dongere deel de oren uit Kalmerland, dat is nog een grote gemeenteopgang. En die zijn de afstand tot de inwoner. Wie show uw inwoners volle minder. Als er problemen binnen, wil je letterlijk de klompen wil je dan wel eens uitsmieten, bij de doordeel zetten, mensen rennen naar boven toe en kennen hun probleem onkaarten. Dat verliest toe als toen een grotere gemeente wist. Wat is Friesland? Is het bewijs 60.000 inwoners, de bestuurders daar ervaren en onderlijven. En daarom is het CDA absoluut
tjen een fusie. Duidelijk. Nou, daar Harry, wil ik- of nou, Tjitske die is de Ja, eerste. want Tjitske maar dit reageren. triggert me natuurlijk, dat weet je mek al, hè. Wat ik heel bijzonder dan dit verhaal vind, dat we eigenlijk al bij voorbaat zeiden van, wie kennen dit net? Nou, ik denk, wie ben als volksvertegenwoordigers, stien we hier. We stien, nou ja, hier zit echt voor u een deal van het extra deal. Dat bloot. Wie bloeien gewoon in onze meesten, we bloeien gewoon op uw plak. Dus dat probleem zit net. En dat zit meer als een uitdaging dan als iets wat net gaat lukken. En daarnaast vraag ik me al, hoe willen jou dit verkeerpje naar de inwoners en naar de mensen die het werk voor u moeten doen? Want de ambtenaren, nou ja, zeggen ze zelf regelmatig dat het wat een gedrocht is, die werkmaatschappij. Ik heb een vraag. Hoe willen jou dat verkeerpje? Dat richt eigenlijk richting Jouke Spoels. Van Ja. Jouke, wil je daar eens op reageren? Hoe wil je dat verkeerpje? Ja, hoe wordt dat verkeepje? Wie steen hier als volksvertegenwoordigers, wie steen hier voor uw inwoners. En ik kan me best vaststellen dat ambtenaren hebben het oor zien zetten, maar die ben oors misschien als bij links net leidend bij het verhaal van het CDA. Sterker nog, Maar die maken wel het werk van. ik vind leegdrempeligheid volle belangrijker als hoe die er precies in zitten. Dus het is heel makkelijk te verkeepjen. Ik bij het jongerendebat, dat hij je won. Het argument van, dan hebben we een riet voor het bezuinigje, ik heb een burgemeester voor het bezuinigje, alle heelbesparing. Daarbij realiseert GroenLinks hem net, en dat is best wel naïef, dat als je een fusie haast, dat de ambtenarenorganisatie welke geeft, dat je in een hogere schaal indeeld wordt als gemeente. En dat ik het totale leengebouw van de ambtelijke salaris omhoog gaat. En dat weegt absoluut net op in het bezuinigen van een riet, een burgemeester of een wethouder. Nou, Dus weet ik net, als die meesken dan in ieder geval effectief hun werk in het doen, in plaats van dat ze nou twee leidinggevenden eigenlijk dubbel werk moeten doen, steeds met de nadenken om welke gemeente het gaat. Het is gewoon net effectief. We zitten hier als Rie en Jochem van het 10 keer om dezelfde dingen te debatteren. Het lijkt het me net... Duidelijk punt. Nee, ik brek even vanuit in. Ik brek even in. Tjitske zei het, ik ben ervoor. Dat had heel veel voordelen. Jouke Spoels die zei het, nou ja, ik weet het nog zo net, maar Harry had ik nog net jet. Harry Graansma, graag een reactie. Ja, nee, nou, het is wel grappig, want het laat zien dat ondanks dat het CDA de PVV uitsluit, wij op sommige punten toch wel het mijn overeenkomstwijze kennen. En ik zou Spoelstreek mij aan willen dat maar er zich wel realiseren dat als er een fusie komt, dat er ik als wethouder meer verzinnen worden kan. Maar goed, dat had er misschien even via. Ja. Wie had al die het inleveren als wethouder? Wij hebben hier in Achtkarspelen hebben een omzet, een begroting van zo'n 80 miljoen, dacht ik zo roeg wij. En er zijn nog net exacte cijfers bekend van wat een fusie besparren kan, maar wel weer de vingerwerk en dan heb ik bedragen gehad van 12 miljoen. 12 miljoen is natuurlijk een substantieel bedrag. Maar hey, op 80 miljoen, en als Joost was daar dan voor inleverst, wat Spoelstra zei, de laagdrempeligheid, het dichter bij het volk staan. Ik wil een stukje eigen identiteit was het inleverst. Dat is het net wurgmeesken. Tjitske doet scores nee, waarom? Ja, nou, dat vind ik dus. Want die bloot toch gewoon waar we binnen. En mijn hoer zit nog steeds in Boetpost en die van in Burgum zit nog steeds in Burgum. Dus die bloot gewoon onszelf. En 2 miljoen, ik vind dat volle geld. Dat ken ik naar het sociaal domein. Daar willen meesten mij helpen. Er zo'n zonnepaneel verkocht worden. Nee, ik ga liever dat het, ik ga liever dat het naar het sociaal domein gaat. Laat ik daar heel helder over wezen. Nou, die keuze zou je dan eens vaker maken. En daarnaast vreeg ik me, de heer Spoelstra zei, wie dat voor onze inwoners? Ja, wie praten waarschijnlijk met oren inwoners, maar de meeste mensen die ik praat, zeker de jongeren, ja, die weten soms niet eens waar überhaupt de grens leidt. En dat maakt het hun echt net uit. Wie moeten er als politiek verzwaren dat het we dicht bij de inwoners blijven. En ik denk, dat is alleen nog maar een uitdaging, die moeten we net uit de wijk gaan. En zei ze er maar eigenlijk, Tjitske, van de jongeren, die kennen net zo volle skillen, maar de oude garde, die doet er nogal stug hoor. Nou, dat idee krijg ik wel eens, ja. Ja, dat is vies te generaliseren. En dat klopt natuurlijk, ik van geen enkele kant dat het zou werken en dat het helemaal door de generaties heen rent. Natuurlijk maakt het de meeste mensen net uit als ze één keer in het zien hier even naar Riebewiski moet post op Helly Maten of in Burgen. Maar wat het meesten wel uitmaakt, dat als er problemen binnen, dat kennen wij in het sociaal domein, dat kennen wij op ruimtelijk gebied, dat ze bijvoorbeeld een rietslid of een wethouder even onspreken kennen bij de raden van het voetbalveld en dat het zo leegdrempelig is dat bij wie ze van de meesten letterlijk klompen eruit smieten kennen en bij u binnen erin kennen om te zwaren voor oplossingen. En dat best ook kwijt als er op een schaal van 60.000 inwoners zitten is. Ik zou zeggen, lees het artikel vanuit Noord-East-Friesland en lees vooral de onderzoeken wat nergens had bleken dat een fusie wild oplevert en dat er de belastingen oplevert. Harry wil even reageren. Het sparret inderdaad waarschijnlijk helemaal niks uit. Maar even ter vergelijking. Hè. Waar zit het bestuur dichter bij de burgers? In zo'n plak als Drachten of een plak als Frusterveen of als Boetenpost? Wat denk je zelf?
Nou, ik denk dat wij hier Nee, met uw gewoon manier... even reëel, denk ik. Ja, dat weer je nou heel goed in. Maar ik geen uitdaging. De heer Graansma is af en toe wat negatief, dat ben ik net. Ik zie u ik al ben hartstikke positief. een oplossing. Positief over hoe wij het nou hebben. Ja, en dat kan En best wat te spoelst blowen. er? En we kunnen ons gewoon verdelen. Het gaat nou maar die werkmaatschappij bij veel mensen zich echt nog oké. Dat ze ons kunnen vinden. Ik zie net in dat verhoort als we in gemeente willen. Wij zullen het wel, maar ik zou als Waarom als verhoort klapper dat dan? uiteindelijk, als het al ooit, de sentimenten ben net zijn naar hier gemiddeld wij gelukkig, maar zou het al ooit serieus aan de water komen om een fusie te dwaan of te wollen, dan mij dat, wat u betreft, ik alleen nog maar als er een referendum houden is. Dat dacht ik al. Oké, Ja, nee. ik denk, maar ik kom er. Goed, Wat heb je er? En er moet een drompel wezen van toch zeker En- wel 80% Ja. van de mensen die zeiden van oké, doe maar. Dankjewel. Oors Dit is het volstrekt net legitiem Nee. als er Nou, ooit ik een ben fusie wel ter benieuwd sprake komt. waarom deze heren dan zeggen van het veroren direct. Waarom Ja. verhoren wie als personen en als volksvertegenwoordigers als die gemeente nou... Omdat wij hier uit de plaggenhutten komen en dat komen ze daar in Burgum net. Wij hebben een orenmentaliteit hier. En dat Oké. is aan alles. Wij zitten Ja, maar we oors gaan in echt elkaar als de rietsleden mensen. dan niet. Meesken, jou ze een groot applaus. De lijsttrekkers van CDA, PVV en GroenLinks. Want ja, we kunnen er heel lang over praten. En het is ook leuk om naar te zien. Alleen nog, ja, er ben ik nog meer. En we willen nog meer, jaren. Maar dit keer heel aardig. En ja, daar wie het referendum trouwens. Ik ben trouwens, mag ik even zeggen, Graansma, want dat lees ik in de krant staat. Het komt er, hè? Stem van Friesland volgens mij. Ja, maar dat is net echt het referendum. Dat is het digitale raadplegingsplatform wat wij, wat is het, 3 jaar in de provincie had de PVV dat introduceerd. En dat is uitwerken en dat komt dus nou... Morgen komt het volgens mij, wordt er meer over bekend, toch? Ja, dan wordt het geïntroduceerd en dan kan het los. Ja. Je zult er dan net echt blij mee. Je bent net helemaal tevreden, lees ik. Nee, dat klopt. Ik ben bang dat het verkeerd broek wordt. Dat het een gestuurd verhaal wordt, zodat de zittende partijen, de mainstream, het broeken kennen om te zeggen van sjost wel hoe democratisch of wie binnen. Wij hinden het eigenlijk onjaren als een iepen platform. Maar dat is het nog net. Nee. Oké. Nou, even tot zover morgen. Zal dat dan heven, dat komt dan uit de steerten. Goed, meesken. We zitten er al nog lekker bij. Ik noem het nog maar even de drankjes. Als je denkt, ik ga wel even zin in wat drinken. Ring gerust even van je plak aan naar de bar, daar aan de zijkant. Dan kun je even een drankje pakken. Straks komt direct wat hapjes. En als je denkt, ja, dat vind ik ingewikkeld. Dan binnen misschien ook een beetje zeggen van, nou, wie vreeg even hier om wat meerdere drankjes op te halen. Dan denk ik, prima. Maar het zit er klaar. Dus maak je er gebruik van. We beginnen naar de volgende debattafel. En dat is dan debattafel 2, zoals we het noemen. En daarna gaan we nog even een intermezzo van onze woorddichter, die ik inmiddels ook al jongen heb in de cel. Daar is er al Arjen Hut, hartstikke mooi. Heel nieuwsgierig wat hij betocht had voor deze Janne. Dus dat zullen we straks naar luisteren, meisje dan. De volgende meisje, de debattafel. Die wil ik naar voren roepen. Dat is van Forum voor Democratie Albert van Dijk. Die mag een plakje ziekje. Henk Speulman van PvdA. En Toos van der Vaart van de ChristenUnie. Ja, ben ik nog. Ja, dat is wel heel iets al. Ja. En je zoent steeds door voor het eerst, maar ze liet je nou meteen al een van de grootste partijen, maar dat is slechts beeld. Een weekendwachtje, toch? Ja. En ik zou natuurlijk in de tussentijd, maar ik er ook even bij pakken, dat vind ik al helemaal. Maar wie had ik nog een lijn bij de boetewereld natuurlijk. Dat doe ik even saai. Ik krijg vanuit de redactie daarboven berichten binnen die binnenkomen via de livestream. Dus ik zal even zien of er nog vragen binnen. Oh ja, dat is weer. Dat binnen vragen. Vraag 1 die ik binnenkregen had, die gaat vooral even over het eerste debat. Dus sorry dat ik er nog even een schakeling had. Maar binnenstedelijk is er geen ruimte wer dan wol. Dat kan ik net helemaal begrijpen. Binnenstedelijk is er geen ruimte. Wer dan wol. Oh ja, sorry, ja, dat is even niet in het Fries. Dan mag ik al een beetje zo'n wennetje hebben. Dat wist u, ja. Binnenstedelijk is er geen ruimte, wer dan wol. Dus ik wil er even een van de meesten even kwart op reageren. Ken ik de oren krijg ik nog even een mogelijkheid. Harry, doe als eerst. Nou ja, we kennen alle keer het zogenaamde stikstofprobleem. Voor u is dat gebakken lucht, maar het is een mooie gelegenheid om de boeren eruit te skoppen natuurlijk. En dan kan je daar bouwen, dat zal het wel worden. Dat is heel kwaad. Dus je zei ze landbouw, groen, broeken daarvoor. Oh. ik begreep je al verkeerd, maar nee. Ik schrok al. Nee. Goed, Spoelstra. Nee, binnenstedelijk, ik ken net, wat maar we dan als CDA sinds een week binnenstedelijk vooral bouwen, daar moet de prioriteit liggen. Als het net kan en er is nog wat behoefte, zo dit waar Boetenpost bijvoorbeeld, zo dan naar de raan, ik boetenstedelijk. En er is groen genoeg om daar wat te doen, maar zwaar je dat het ontsluitend is, om geen te vlekken.
in ons mooie landschap te creëren. Oké, dankjewel. Jitske, du krijgt, omdat je bij diezelfde tafel staat, was je nog op reageren? Nou ja, ik sluit me eigenlijk om bij de heer Spoelstra, maar ik denk wel, er is binnenstedelijk volle meer kansen lezen er nog dan wie denken. En we moeten vooral creatief bouwen en net meer, daar leidt de meeste kans. Oké, dankjewel. Ben nog meer vragen binnenkomen, die reageer ik straks nog even op, dus dat zal zeker ook gebeuren. Dan weten we dat even in de orenvragen die binnenkomen van bovenaf, die komen hier dan naar voren. We gaan eerst even starten met de volgende debaters die hier aan tafel zitten. Henk Speulman, Albert en Toos. Ja, Toos, ik wil even een kwarte vraag voor die, want ik leesde in mijn verkiezingsprogramma dat het vertrouwen in de overheid neemt steeds meer af. Hij hem daar, dus dat zie je in je programma. Wat wil je hem er doen eigenlijk in de toekomst om dat te voorkomen, om dat terug te brengen? Wie wil eerst zien laten dat wie de inwoners vertrouwen. En je moet eerst vertrouwen jaan om vertrouwen te krijgen. Oké, dus vertrouwen aan om vertrouwen te krijgen. Dat is eigenlijk hoe je hem dat gaat doen. Ja, Henk, even benieuwd. De meeste stemmers van de PvdA, zo in de gemeente, wat denk je, waar zitten jullie meeste stemmers? Zijn die verdeeld over de gemeente? Of? Ja, die zijn wel verdeeld over de gemeente. Maar er zijn plaatsen waar we heel dun vertegenwoordigd zijn. Plaatsen waar we veel sterker vertegenwoordigd zijn. Oké, ja. Nou, dankjewel. Ja, en Albert, ja, voor die is het echt de eerste keer. Hè? Hoe is dat even, zo'n debuut, meisje, in zo'n zaal? Ja, nee, prima. Ja, dat is van mij de eerste keer, maar ik ben net helemaal naar de politiek vanzelf. Dus ik wil investeren, dus ja, het is wat het is. Ja. Het is wat het is. Helemaal goed. Mooi. Een filmpje houden we. Want ik had het zijn, Rianne is hier aanwezig. We gaan Sjen naar een filmpje over het thema wat nou in beeld komt. En dat is het volgende thema. Wat ik van de gemeente en de partijen zou willen weten, is hoe ze omgaan met het sociaal vangnet voor jongeren. Hoe zorgen ze ervoor dat jongeren die in de knoop zitten de juiste hulp krijgen en zich daardoor weer goed gaan voelen? Ja, die was heel kort, maar wel krachtig. En de vraag is eigenlijk aan jullie. Wat doet jullie partij voor de jongeren die echt zorg nodig hebben, die in de knoop zitten? Henk, je mag als eerste reageren. Ja, jeugdzorg is al jaren een groot probleem en het is nu overgeheveld bij de gemeente met minder geld. En de gemeente worstelt niet alleen met het probleem van hoe richten we de jeugdzorg in, maar ook met de centen eromheen. Die discussie loopt in elkaar over. Dat is eigenlijk wel jammer, maar we hebben een heleboel kinderen, noem ik het maar even, want het gaat van jong tot 27 jaar, die met allerlei problemen zitten. Daar soms ook mee opgezadeld worden, omdat een diagnose wordt gesteld wat eigenlijk ook een beetje bepaald is voor de rest van het leven. We moeten daar wat mee. En wat je daarmee moet doen is kijken hoe je het anders kunt invullen zonder dat de mensen die zorg nodig hebben tekort wordt gedaan. Oké. Albert, wil er even op reageren? Ja, sure, dat is een mooie inleiding, maar het is bij deze jongen natuurlijk, ik was spelen, is vanzelfs dat er al rond de 2 jaar is de jeugd natuurlijk behoorlijk in het klem gebracht. Daar mag ik niet omheen draaien. Ik steek voor de klas. En wat Sjen kiest is dat de jongeren de laatste 2 jaar enorm depressief worden. En we moeten nou eigenlijk voor alles voorkomen dat ik ooit weer in een situatie komen waarin je jongeren eigenlijk weer in een positie brengen dat ze weer thuisonderwijs moeten krijgen. Dat ze geen feesten mogen vieren. Dat is de situatie, hè? Maar wat doet je partij erom om dat te voorkomen? Ik denk dat je daar mooi al een heel stuk van de zwaardig voorkomen. Dat ze weer een beetje beter in hun vel zitten. Dat is misschien ik wel de toon van wat deze jongen aan het eind vertelt. Hè? Van, ik viel me helemaal rot. Hij zit ook op een kamer trouwens, dat is ook wel mooi voor het beeld van. Nee, mag ik even reageren? Deze toon zeker? Ja, zeker. Reageer. Wij hebben vreed nog met deze jonge sprits en toen hebben we het lokaal, het manifest, lokaal actieplan hoopvol perspectief gepresenteerd bij het stationnetje. Hier in Boekenpost en dat is inmiddels ik in Serieus te vieren en we hebben Hudde Griep West en we hebben gezien dat er geweldige opvang is. Die jongeren die zezen weer veel is hier thuis. Want ik ben het wel eens met de heer Van Dijk dat het een probleem is. Na de oude de 2 jaar ben het best probleem. Het taboe van mentaal probleem materiaal. En dat is ik een van de punten van het manifest. Maar we gaan ik een punt hier me leren. Want de jongeren die moet zelf vertellen wat ze nodig hebben. Wie kan wel zeggen je moet dit en je moet dat. Maar punt 10 is hier
En Jerk, heel veel wat er onderhoorn is. Maar de vraag is natuurlijk echt concreet, wat geeft je partij dan om deze jongen die deze zorg nodig had? Henk die stuts als eerste gewoon op jou ook even in de meester daarna reageren, Albert. Doe maar. Ja, ik denk dat Toos precies aansnijdt waar het om gaat. Als je bij het stationnetje, ik weet niet of jullie allemaal weten wat het stationnetje is. Dat is een initiatief wat nou een tijdje draait en wat laat zien dat je met jongeren inderdaad het vraagstuk zorg heel anders kunt invullen. En wat uiteindelijk veel meer op preventie is gericht dan op pleisters plakken op allerlei wondjes die er eigenlijk niet hadden moeten zijn. Ik denk dat dat soort initiatieven laten zien dat we op gemeentelijk niveau wel degelijk de zorg anders kunnen inrichten met uiteindelijk veel minder kosten ervan. Wat anders is, wat mijn buurman zegt, als je een corona-epidemie hebt, zoals we nu gehad hebben, nog niet helemaal over, dat daar met name bepaalde groepen echt heel sterk door in de knel komen. Albert wil er even op reageren, ja. Ja, ik ben ook altijd een beetje min van dat wie een heel soort vaak van mensen een beetje slachtoffers maakt. Daar word ik helemaal kriebel van. Dus was de jonge Rijn ijs weer mooi aan mast en dat zult vaak net bij oren jaren. Maar we moeten ijs weer zorgen dat jonge Rijn weer gruts worden. Dat ze weerbaar worden, dat ze weten dat ze wat kennen. En tegenwoordig is het heel vaak weer een jonge Rijn eigenlijk om twijfel gebracht. Wat van gender je of oren flauwekul wat er in wordt. Je moet er eigenlijk weer vaar ik breng het toch wat aan, want ik vind dat de vraag van wat gaan we er echt ontwan. En dat maakt er echt ontwan, dat meen ik serieus. Als het op squal zust hoe jonge Rijn ijs in twijfel gebracht worden en hoe ze er eigenlijk elke keer in de knoei gebracht worden. Je moet er echt weer een stukje grutskiet mooi aan. Weten waar ze waai komen. Ja. Ik weet zeker dat als maar een stukje grutskiet, dat er al een heel soort... En dan maakt ze er ik net meer kwetsbaar van, want het is al heel zielig en we moeten al wat meer... Ik ben het hier absoluut niet mee eens. Ik vind dan typisch een manier van reageren die ik eerder gezien heb voor jullie. Dat is gewoon het probleem, het bestaan van ontkennen. We hebben gewoon een heleboel jongeren, helaas, dat moeten we erkennen op welke omstandigheden ook, die zwaar in de shit zitten, om dat woord maar te gebruiken. Dat kunnen we niet ontkennen, daar moet je pal voor gaan staan. Ja, ook voor de zorg. Komen dat die bij een in de shit ik had het idee dat je me net echt niet komt. Ik steek het gewoon, ik wil even reageren, dat mij even vanuit de achterlinie. Nou ja, ik zie er van binnen echt, ik ben echt heel leuk voor wat de heer Van Diekje zei. Eigenlijk houdt hier een dikke vinger naar alle jongeren die bij zichzelf in de knoop zitten, dat wij daar de oorzaak van binnen en omdat we ze net duidelijk grenzen jam, wie moeten ervoor zorgen dat we ze helpen, we moeten ze net ontkennen dat het probleem er is. Oké, nog even de laatste vraag is dan even jou een dikke vinger, dat is eigenlijk wat Jitske zei? Natuurlijk net. Nee. Dit is precies wat het bart, dus dat weet ik nog jou, ik zelfs. Maar je wilde net van meesken kwetsbare meesken maken. Was het vaak juist is continu, dus juist hoe zielig je wel het wezen mast. En we horen je bij de haan en de oorhiet is er van jou. Nou, ik heb een hele oorbejaardskip. Je moet juist weer van jezelf zwaar. Je zelfbeschikking. Zwaar je dat je zelf je paren vinden. En dat is hoe je een weerbaar burger wordt. En daar moet het eindelijk eerst beginnen. Oké, dankjewel. Laatste reactie is van Toos. Nou, dat is precies wat er bij het stationnetje gebeurt. En mij de jongeren zelf opschroeven wat ze werkzaam werkje willen, wat hun doelen zijn. En wat ze vooral zijn is dat ze daar zichzelf, dat ze geen masker op hoeven. En dat is heel belangrijk. Oké. Dankjewel. Tot zover deze stelling. Tenminste, de vraag van u de jongeren. En het smiet nogal wat op, want het leeft wel. En ik denk dat je hem net de precies hetzelfde doet denken. Maar dat mij ik. En dat is juist denk ik op zo'n Janne als Joen ik goed om mij te luisteren. Goed, de eerste stelling. En wat je hem heel keurig netjes door is steeds. Dat je met antwoord jouw jongensje. Show vooral naar de zaal. Show naar elkaar. Want je hebt mij zit draaien in debat. Dus show elkaar ik in de eigen. Dat je hem een antwoord jouw. Reageer. Mijn respect. Ja, je moet omhoog kijken Henk. Maar ja, wend er maar aan. Het is zo dat... kijk elkaar aan. En heb met elkaar het debat. Goed, de eerste stelling die voor jullie is, dat is de volgende. De gemeente kan wel zonder een woningcorporatie zoals de SWA. Dus de gemeente die kan prima zonder een woningcorporatie zoals de SWA. Daar wil ik wel gelijk op reageren. Dat kan gewoon wettelijk niet. We hebben de SWA en ook Woon Friesland hebben we hard nodig om in behoefte te voorzien van sociale huurwoningen. Dat is een behoefte die nog steeds groeiende is. We hebben de sociale woningbouw in deze gemeente hard nodig om in de woningvraag te voorzien voor mensen die geen kapitale villa's kunnen bekostigen. Dat zijn de meeste van de mensen die hier zitten. Woningbouwverenigingen kunnen dat goed invullen. Daarnaast zijn andere bouwers nodig. Maar woningbouwverenigingen zorgen wel voor een basisaanbod aan woningen die essentieel is voor onze inwoners. Toos.
Ja, daar kan ik me helemaal bij aansluiten. Wie, Oké, dan hebben we wie het, is mij de SWA en ja, er is wel eens, soms moeten we wel wat meer tempo of wat meer flexibelere dingen, steeds maar de alternatieve dingen. Hè? Tiny houses, neem maar op, maar dat kan de woningbouw ik net alle jaar, denk ik. Maar we ben wel blij met de SWA. Ja, want tiny houses, vies dan eigenlijk van, er moet meer mogelijkheden zijn om dat echt te realiseren voor de meesten thuis? Ja, zeker. Ja, wel voor de meesten thuis, maar Ja, en iemand zei, dat wil je erin stoppen, maar dan ben ik wel volle mensen die willen graag wat minimaliseren en in een lietse huisje wonen. Dus dat is, dan moet die mogelijkheid te De Raad wijzen. heeft ook duidelijk uitgesproken dat we de tiny houses in onze gemeente willen stimuleren. Juist niet om mensen weg te stoppen in allerlei kleine woonwagentjes, zoals sowieso wel gezegd wordt, maar gewoon in een alternatieve woonvorm. Als dat de behoefte van de mensen is, moet je daar naar luisteren. Albert? Nou ja, die SWH, dat is al net zo spannend. Ik denk dat Elsen hier en daar wel mooi hoe die is. Wat wel spannend is natuurlijk die tiny houses. Ik ben de Elsen hier en daar wel mooi bekend. Hè. Er zit ook eerst in een pasregel mee je. Nou, ik zul daar Jij als past er ook niet in. overheid... Nee, sterk nog, nee. Saffel er rond. Nee, maar je moet er voorkomen. De tiny houses is natuurlijk vanzelfs geen oplossing. Hè. Het is een neetgreep. Het is eigenlijk gewoon het meest conterend als daar eigenlijk inwenning mast. En vanzelf zullen er wel een paar mensen wijzen die het heel... Maar van de mensen die er graag waar je ballen. Ja, dat wil ik zeggen. Dank dat ik allemaal mocht. Hè, als mensen er zelf voor kiezen, prima wist. En dan moet er ik wel rond te verwijzen. Maar het moet geen oplossing wijzen voor het wenningprobleem. Mensen verzinnen gewoon een normale wenronte. En tiny houses, ja, dat is van mijn part is dat net een rol van een oerhiet om daar maar iets van te stimuleren. Toos, denkt u daarover zo? Ja, ik dacht dat dat wel duidelijk was. Als mensen graag dat willen, dan is dat toch prima. Mensen leven soms zelfvoorzienend in zijn huis. Ja, ik denk als je puur kijkt naar het woningtekort in Achtkarspelen, dat je niet daar een eenheidsoplossing voor kunt bedenken. Je moet heel gevarieerd bouwen. Tiny house is er één van. Je moet bouwen voor ouderen, je moet bouwen voor jongeren, je moet bouwen stad-en-koopwoningen in een heel breed scala. Dus we bouwen niet één type huis om in de woningbehoefte te voorzien. Er zijn een heleboel verschillende. Daar horen tiny houses ook bij. Oké. Mensen in de zaal op reageren wel steeds van, ja, hier wil ik toch echt wel even zeggen, ik had er een mening over. Stek dan even je hem hoorn doen. Hier, Jerk correct al dat hij inside en ik Harry ziet. Ja, ik verbaas me een beetje hoe ChristenUnie, PvdA en Forum, dat ze zaten verenigd met een woningbouwstichting hier in Achtkarspelen. Die hadden de laatste 8 jaar als een jongetje wenningsbouwer. Wie ben ik? Wie is mijn woningbouwstichting? Maar ze wel actief zijn. Voor u zien anders. Dat wie de vraag Oké. net, hè? Nee, oké. De vraag wie kennen we zonder een woningcorporatie zoals de SWA. En toen zei ze dus van, ja, hun ben er heel tevreden over. En toen zei ze, ja, ik ben het net. Zo komt het door. Nee, Albert. de vraag wie kiest er zonder? Nee, dat kiest net zonder. Daar heeft een coördinerende rol nodig. Dat wie de vraag. Heeft ze goed functioneert? Nee, ze gaan net goed functioneerd. Daar denken wij wat anders over. Nou, Henk, maar- wil je eens op reageren dan? Ja, nou, de SWA is in een van de laatste raadsvergaderingen weggezet als de kwade genius in deze gemeente. Dat die zwaar de steek heeft laten vallen. Wij denken daar heel anders over. Er wordt een beeld geschetst alsof de woningbouwvereniging in Achtkarspelen eigenlijk jaren op zijn kont heeft gezeten zonder één spaar in de grond te steken. Dat is niet waar. Alleen, de woningbouwbehoefte in deze gemeente is op dit ogenblik zo kritisch dat alles mag wel in de versnelling. Dat geldt ook voor de woningbouwvereniging, maar ook voor de gemeente en voor particuliere bouwers. Alleen dan moet je dat samen optrekken en niet elkaar wegzetten. Want als je elkaar wegzet, dan heb je alleen maar problemen daarmee. In plaats van als je elkaar samen optrekt, dan kun je eerder oplossingen vinden en resultaten bereiken Ja. dan... Nou, ik ga nog even een keer naar deze, want Harry Stuts krijgt de hoorn van de oors, wordt het een beetje op deze tafel. Harry, bij zijn reageren? Ja, door de finaal troslijnen dwarsomheidsregels, door de massa-emigratie en alle oren onzin waar we mee geconfronteerd worden, hebben we dus een enorm woningtekort. En is bouwen ik onbetaalbaar worden. En vandaar dus ik dat er een soort mensen binnen die zeggen van ja, in hemelsnaam ook nog kiezen maar tussen kartonnen dozen of een houten garagebox, tiny house, dan maar een tiny house. Maar wat Van Dijk zei, dat klopt natuurlijk. We willen dat in principe net. Iedereen wil graag een huis met een tuintje, maar net gekker worden. Nee, maar nou gaan we naar de tiny house, vooral naar de kartonnen doos. Maar goed, oké. Doe je een beetje moeilijk, Albert? Doe was er nog iets over zeggen? Want doe je me zomaar van, nou, ik Ik geef me naar de volgende stelling. volgende stelling. Goed zo. Akkoord. Volgende stelling is deze. Woningen aardgasvrij in Achtkarspelen, dat moet zelfs al voor 2030 klaar zijn. Waar wil reageren? Nou ja, ik wil wel.
Nee, zelfs net. Hè. We hadden een enorm netwerk online in de jaren 60. Aardgas is op dit stadium gewoon de oplossing. Wij gaan het net mooi wien- en zonnepaneeltjes oplossen. Dat is ongeveer 8% van onze energiebehoeften we daar nog oplost. We gaan nog net iets van een thoriumreactor of een andere kernenergie. Op dit stadium heb je gewoon het gas nodig. Meer dan ooit. Je moet er echt voor zwaarden dat we gewoon weer het gas broekje, ik van Grace, misschien ik wil uw eigen gas. En dan hou je het betaalbaar. Hè. Je hebt nou zien waar de gekte van deze energietransitie tot leidt had. Je hebt nou zien dat je een rekening van €100 in de maand misschien nog in 300-400 euro Ik denk, als ik mag inbreken, ik denk dat de stijging van de energieprijzen en de behoefte om groen te worden in Nederland niet zo heel veel met elkaar te maken hebben. Zeker wel. Ik denk waar we tegenaan lopen is een realiteit dat we moeten erkennen dat we op dit moment niet zonder gas kunnen. En dat de ambitie om in 2030 alle woningen aardgasvrij te maken, dat die niet realistisch is. Ja, waar je moet beginnen is woningen goed isoleren. En zorgen dat mensen die in goedkope en slechte oude huizen wonen, dat die in staat zijn de woning goed te isoleren, zodat die stookkosten naar beneden gaan. Oké. Daar gaat het in eerste instantie om. Ja, zo denk ik er ook hoor. Het isoleren en het energiebesparen is het eerste. En Lien zijn wel van, hebben we wat naar oren energiebronnen daar, want we willen net afhankelijk wijzen van Russisch gas. En ja, nou is het z'n vier. En het kan om ons net snel genoeg gaan, maar het gaat natuurlijk net voor 2030 lukken. Dat is net realistisch. Oké, dus 2030 net realistisch, maar los zo snel mogelijk. Het is al je gekke werk. Als je nou nog net wekker bent worden en denken dat deze route die inslaan wordt, dat dit de juiste route is, dan weet ik net wat er nog barren maakt. Nou, kijk, en je gaat straks gigantisch volle betalen voor deze groene gekte, laten we het samen nemen. We gaan net met windmolens en zonnepaneeltjes dit oplossen. We gaan net oplossen door nog een beetje extra te isoleren. Je haalt het gas gewoon nodig. Ik vind het niet goed dat je een probleem wegzet als gekte. Ik weet dat jullie denken dat we geen klimaatproblematiek hebben. Dat dat niet veroorzaakt wordt door CO2-uitstoot en andere gassen. Dat jullie zeggen, het probleem wat we hebben bestaat al miljoenen jaren. is gewoon een golfbeweging. Ja. Ga maar terug naar zoveel 100 jaar, 1000 jaar of miljoen jaar. Maakt niet uit hoeveel jaar. We hebben aantoonbaar een milieucrisis veroorzaakt als mens, doordat we massaal fossiele brandstoffen zijn gaan gebruiken. Dat probleem hebben we zelf veroorzaakt, moeten we ook zelf oplossen, moeten we met elkaar oplossen. En zodanig dat we ook een duurzaam beeld creëren voor onze kinderen en onze kleinkinderen. Dat doe je niet met de kop in de zand te steken en het probleem te ontkennen. Dit is natuurlijk heel mooi praat. Hè? Ja. Van als je... Nee, dit is geen praat, dit is de realiteit. Als je zegt het is gekke werk, dan neem je ons niet serieus en je neemt het publiek niet serieus. Dan ben je gewoon deze plek niet waard. Heren en dames, er komt even een vraag vanuit de achterlinie. Tjibber, er was een vraag stellen, Jeroen. Ja, ik wil een vraag stellen. Het klimaatprobleem was net. Het probleem wat we tegen hebben is het Russische gas. Van Dijk, je hebt goede contacten in Rusland met je partij. Kan je ook goed keper regelen? Ik hoor dat ik wel contacten hier elders of samen, maar goed, dat ga ik net. En ik ben net als in Rusland Fries verstaan. Maar ik wil even rondkomen op dat energieprobleem. Hè? Wat wij bijgelijks, de elektrische fiets of zo, we toch dat ze een vervanger worden voor de auto. Nee, wat wordt het? Het wordt een vervanger van de gewone fiets. Maar oren worden, wij gaan steeds meer energiebroekje. En wij krijgen straks steeds meer inwoners in Nederland. Energie wordt straks dus schaarser. Als wij denken dat we het energieprobleem oplossen door te isoleren en groene energie, ik val in verhelling, dan ga je nog meer betalen. We moeten zo snel mogelijk de energie die we hebben, en we hebben gelukkig genoeg, snel weer aanwenden. En dan bloot het van els en één gewoon betaalbaar. En dan ben we net en wil je dan de straks grenslanders vol zakje letten? Want ik ga nog net zo vol aan het wordwezen, dus ik vind dat ik het even om mij nemen. Toos. Ja, de aardbevingen in Grens, die moeten dan maar terug in, denk ik. Nou ja, die hier vallen dan nog geen menselijke slachtoffers, het is nog materieel, maar... Nou ja, we hebben hier ook te maken met natuurlijk de gevolgen van winning van delfstof. Ik denk heel simpel aan Coatse Tilde. Er zijn al voorzieningen getroffen. Als het gat daar in de buurt van
Coatzatillen verder wordt leeggezogen, dan kunnen we meer bodemdalingen verwachten met allerlei bijkomende problemen. Dat kost niet alleen geld, maar het tast mensen ook in hun woning aan. Ja. Dus we kunnen wel makkelijk zeggen, we hebben in Nederland een heleboel aardgas, maar dat heeft ook gevolgen. En die gevolgen kun je negeren, maar dan negeer je gewoon het totale probleem. Ik zo mooi, hè? We gaan nog in Greenslaan, het grootste gasveld van Europa ongeveer, we gaan er van 400 tot 1000 miljard euro nog in de grond zitten. We gaan de laatste tijd 4 miljard zogenaamd naar de grenzen gestuurd. Er is 4 miljard euro op een hekje. Als van die 400 miljard ik maar een schrijntje waarom brengt naar de grenzen, dat ze veilig wenje kennen. Hè? Een schrijntje, dan praat ze misschien over 4 à 8 miljard. Dan gaan ze straks een mooie wenning. Een aardbevingbestendige wenning. Ik heb het idee dat als we nou net met boren, dat ik geen aardbeving meer binnen. Dat zal gewoon terug in. Er is al genoeg uit de groen waai hellen. Zwaar je ervan dat ze een fatsoenlijke wenning hebben. Zwaar je ervan dat we het gas weer broekje kennen. En zwaar je ervan dat we die 400 tot 1000 miljard weer naar de inwoners brengen. En dat is goed en verstandig beleid in Helmondal. In de Wraad, we hebben nou binnen. En dan maar de FNP. Ik even bedanken voor de inbreng. De Wraad is onzeker worden dan ooit. En we gaan het gas gewoon hut nedig. Realiseer dat. Oké. Albert, je kan nog even hier reageren. Toos, Henk, op het laatste wat Albert zei. Ja, ik wil afronden. Ja, het gas is ik eindig natuurlijk, dus dat houdt sowieso een keer op. Dus het is gewoon je kop in het zand steken, inderdaad. Ja, en ik denk ook dat je niet moet zeggen, dan moeten daar woningen komen. Realiseer die woningen voordat je die gaskraan opendraait. Want we hebben de Groningers al veel te lang aan het lijntje gehouden. En in Friesland zal straks hetzelfde gebeuren. Daar zijn problemen waar de regering en de andere betrokken partijen al jarenlang omheen draaien met beloftes. Ga nou eerst zorgen dat de mensen daar geholpen worden voordat je die gaskraan opendraait. Oké, ik wil bedanken Toos, Henk en Albert, want we zitten bij Tiert en we gaan nog meer. Dankjewel voor je debat hier onder tafel. Ja, en het is natuurlijk zo dat je dan echt handen opstutsen worden. Dat mij je zalig. Dan heb je steeds, ja, ik wil toch wel eens even reageren. Wat is zijn, want het rekt het net of het is het correct net. Door het dan ek. Dat klinkt, ze nou nog hier even ruimte voor je aan op deze tafel, maar het lukt net altijd, want we zitten natuurlijk ook nog bij de oren die beters. Ja, oké, ik ga hier even net daarin. Een hoorn van Afke. Ja, goeiejoen. De meneer van Forum voor Democratie die neemde onder oren genderidentiteit als een reden waarom mensen ziek worden. Dat rekt me enorm, want ik weet dat er een hele putte band binnen die het wrakselen met haar identiteit. En net omdat het een ziekte is, maar omdat het iets is wat elkaar wordt er ook haar om jou in. En ik zou het zo verschrikkelijk mooi vinden als uw gemeente zissen zo iedereen mij wijzen dat er is en dat is geen probleem. En ik wil graag weten wat meneer Van Dijk daarvan vindt. Oké. Nou, daar wil hij zeker wel even op reageren. Nou, ik kom even bij die. Dat ken je goed. Ja, daar mag je even op reageren. Ja, of ik er even bij die steen zou. Nee, vanzelfs. Ik steek voor de klas. Ik ga genoeg ben in mijn klas die ik wraksel maar de identiteit. En ik wil graag els niet te meer te komen. Hè? Ik ben mooi. Probleem dat ze denken van, nou, ben ik nou een jonkje of ben ik nou een famke, et cetera, et cetera. Maar om nou, we zitten nou in een wereld waar mensen denken dat we op dit stuit 22 verschillende genders hebben. Ben worden daar extreem onzeker van. Kijk, jou vertellen, je moet de ben, ik in dit stuit, maar je moet ze ik weer als volwassen, maar hun wat stevig iets aan, vestig iets aan. En ik vertel hoe de wereld echt in elkaar steekt. Dus, en hierin je schun gewoon dat band van nou al op de basiskwallen al iemand te vullen en nooit denken matten of ze nou wel een jonkje of een famke zijn. De vraag van deze mevrouw is, wat vinden jullie ervan? Mij iedereen zichzelf wezen? Dat is eigenlijk de vraag, ja of nee? Nou ja, iedereen mag zichzelf wezen, maar ik wil op dat zichzelf wezen, daar moeten we nog maar eens even Jipro nooit denken wat het precies in gaat. Oké, want ik denk dat dat voldoende is, maar José zegt mij wel, iedereen mij wil zichzelf wezen. Hier wil ik het eerst even bij lid, want we is dan, geven we maar erop en dan gaat het echt aan de andere kant op, want meestal het is kwartier van Jochen, 10 van Jochen. Ik wil heel graag naar voren roepen, u is een waardichter, want die is direct in uw vanmidden. Dat hier kan even zijn. Ja. Ik kom daar straks even op even rond en dan doe ik er even in. Dus dat komt. We knopen nog een oerconvers. Ja, misschien is dat wel even goed. De reacties die binnenkomen, daar zal ik straks even op waarom komen. Maar ik wil eerst even het podium aan aan Arjen Hut. Onze woorddichter. Arjen, du bist vregen om een gedicht te schrijven over de gemeenteraadsverkiezing. Ja, hartstikke pittig werk.
Hartstikke pittig werk. Had je er lang mee bezig geweest? Ik had er heel lang over nagedacht. En ik denk van, ik kan die kant om en die kant om. En dan komt er een oorlog oorheen en ik moet heel weer verhoren. Ik zit me net bekleien, maar ik vind het een moeilijk onderwerp, politiek. Ja, ik ga net echt van verkiezingstijd. Al die mensen die het, en dan was die toch onderskierden. En het debat kan heel lelijk worden. Ik vermijd Twitter altijd een beetje in mijn verkiezingstijd. Ik ben zelf een zwevende kiezer. Ja. Het is het wat zachter. Het geloof ik wel een beetje loerder in de zaal, inderdaad. Ja. Maar en hier praat wat minder loerd in de microfoon misschien dan dat ik weer dom, maar dat jou niet is. Arjen, als je aan heel loerd praat, want toen had hij nou een beetje indekt. Doe haast net van verkiezingen. Nee. En toen voert het lastig. Ik ben heel benieuwd wat er dan uitkwam is. Ik wil een groot applaus voor Arjen Hut, de woorddichter van de gemeente Achtkarspel. Dank u wel. Het gedicht heet Bewolken woordlandschap. Het is een ode onder de zwevende kiezer. Gewoon van us, wie zweven nog. En daar hebben we jocht op. Let us nou lekker als skippenwolkjes oer de dwarpen dobberje. Zonder bezwier, los van de ierde. We streuien us skaden oer de dempte veert en oer de warmoldstritten te fladderjen oer minnespaatje en de moense tillen. We zweven en we meidje een bewolken woordlandschap. Soezend als een wienrijd draaien we us nog eens om, met de reg naar de mieren, met de snuit naar de zinnen. En we jaren ze wel, de fiskers van kiezers. De ene zei, de mist zak het al, en de andere zei, nee, de bjemmen komen omheeg. En we zweven starig gewoon heuger. De kop even leegje en de ronde indwalen. En we willen wel dalen, maar waar is de boeien? En van waar is de groen? En mij wie daar wil komen? Wat is uw lokale stem wurg als tiet en rond de kopke tommelje en het zo rommelt achter de horizon? Dank u wel. Dankjewel Arjen Hut voor het prachtige gedicht. Ik kan je vertellen, dit gedicht dit wordt ik publiceren op de website van de gemeente. Het zal op de gemeentepagina wel weer rondkomen. En Arjen Hut die doet ze nou nog bij culturele evenementen van de gemeente. Mij een mooi gedicht. Dankjewel Arjen voor dit intermezzo, dit mooie stukje cultuur hier in de Rietzeel. Goed, meestal zitten we er nog wat goed bij? Zitten we nog een beetje, ben we nog een beetje aangehaakt, zeg maar, bij het debat? Ik ben even nieuwsgierig, dit laatste debat. Ik even snel vonden we dat interessant? Of zeiden we van, nou ja, het weer wat zwakjes, het wapperde wat. Kunnen we dat even snel wat we van voelen? Green is, dan voel je het wel aardig en reed. Zeg je van, nou ja, ik voel het net helemaal de goede kant op gaan. Dan kunnen we dat even een beetje peilen hier, hè. Net iedereen wat systeem te bekennen, dat is echt even rjocht omheen, hè, met het bladje. Wat zijn jou? Nee, dit is voor het publiek en dan draaien we even om van thuis, zeg maar. Dat de meesten een meisje kennen. Ja, RTV NOF die zendt nog steeds dit debat uit. Het lijsttrekkersdebat. Meesten kunnen vragen stellen. Er komen wat vragen binnen. Daar zullen we zo vol mogelijk op reageren. Ik had je een vragen stellen wil vanuit de cel, dan kan dat. Werd het lukt. Want we gaan natuurlijk wel te meisje met een bepaalde tijd waarbij we dat dwammatten. Het telefoonnummer waarop dat kind, dat zal ze nou dan in beeld verschijnen. Dat is een 06-nummer en dan kun je een vraag WhatsAppen. Goed, het liet zich rieden wat de laatste drie lijsttrekkers binnen die richting de debattafel gaan. Maar ik wil ze toch even introduceren, want ik wil heel graag ervoor naar Freddy Hoekstra, Tjibbe Brinkman en Siert Vegeling van GBA. Ja, heren. Rissa, Tjibber hier zal even zijn. Doe vervangst iedere vakantie. Ik denk dat het nog steeds MyShot via het digitale kanaal. Heren, ik voor Jim natuurlijk hetzelfde. De stellingen die straks voorbij komen. Een filmpje vanuit de jeugd. Maar ik natuurlijk de vraag wil je hem om mij op elkaar in gesprek te gaan. Sjoch elkaar als je mij op elkaar in gesprek gaat. Laat elkaar een beetje uitpraten en smiet er maar wat vuurwerk in. Dat zoek ik, dat is helemaal geen probleem. Ik ben wel even bereid.
ja, want de jongeren, hè, dat zie ik toch even naar ziet. De jongeren, had hier een filmpje. De gemeente had er zo volle mogelijk in om de jongeren echt te betrekken bij het hele verkiezingsgebeuren. Hè. Dus dat betekent ook dat er iets een stemtruc, er zijn filmpjes van maken. Rianne, die is het veld ingang om jongeren erbij te betrekken. Wat ga je als partij die om jongeren erbij te betrekken? Ja, dat is heel makkelijk. We hadden al je naar onze lijst, ik denk dat 40% van onze lijst onder de 30 jaar is. En waaronder de vastzitter van de jongeren, dus wat dat betreft ben we goed versjongen. Oké. Nou, even zo'n kwart vraagje. Tjibbe, Winkel, ik wil even nieuwsgierig naar je. Stel, doe hast er was bovenwest op die bestuursvleugel, de binnenkamers van de wethouders. Stel, één van die kamer, dus toen straks een bordje hing je wethouder. Nou ja, dat zit bij een partij, ik weet het waar nou uiteindelijk dan de beoogd wethouder dan wijze zullen stel. Des toe die namen hing je, want hoe verzinnen we het nou ook hier? Des zit een bordje Tjibbe Brinkman. Hoe oors zou het er dan gaan? Nou, dan komt er een mooi stuk meer leven in de brouwerij als wat er nou gebeurt. Ik zou maar zeggen, ik ben echt een woordman en ik ben net een domme jongen en ik zeg wel wat het op staat en ik zou maar zeggen, ik let me net leren door een oorsie mening. Ik heb zelf echt een visie en een mening. Dat ik mis ik een heel soort en het is met respect voor Elsenien, maar ik ga een duidelijke koers waar we heen willen en dan komt het heel goed, maar dan zien we hier nog wat meer beleven als wat er nou gebeurt. Oké. Nou, dat maakt het dus nieuwsgierig, denk ik. En de meesten kan u zeggen. Goed, je weet een beetje hoe het werkt. We zien naar een filmpje van de jeugd. Wat maken is. En dan geven we nou een Sjen. En dat is van het volgende thema. Startermien. En dan kunnen we dat mij bekopen Sjen. Wat ik belangrijk vind in mijn gemeente is dat het vooral schoon is, dat het gezond is. Ik vind het belangrijk dat de straat er een beetje mooi uitzien, dat het ook een beetje onderhouden wordt en dat het er ook gelijk gezond uitziet en leefbaar is. Oké, nou, je bedoelt eruit die foto om, dan denk je, ja, milieu, wat maak je nou van Cezen? Maar goed, de vraag die je biedt, en dan hoor je me alle draaien, en ik jou straks even hier als eerste het wordt, en de vraag wordt ik steld in het filmpje, hoe zorgen jullie, dus jullie partij, als je hem straks bijvoorbeeld, wat is Cezen nou, ervoor dat de gemeente leefbaar blijft, ondanks bezuinigingen? Dus hoe houden we de gemeente netjes en schoon en goed onderhouden? Dat is eigenlijk de vraag die stelt is, die meiskuren is bij dit filmpje. En zie het, doe mij als eerste reageren. Ik ben heel bang dat we deze vraag kregen zo trouwens. Gemeentebelang die vindt een skienomgeving natuurlijk heel wichtig. Dat speelt het mij. Daarvan hebben we dus prachtig bedroeg natuurlijk de MOA. De jongeren die hebben hun heel hoge opinie hier vaak al op. Dus die lezen wat dat betreft dan een beetje verder. Dat jerk ik wel van de thuisfront vaak. Wat u betreft, biodiversiteit hebben ik heus wel hoog in het vaandel, maar mij net de kosten. Hoe is het net ons? John McCoren, ons de zaal in en vertel het verhaal. Kom maar, maar het maakt net de kosten van de veiligheid. Als je een kruispunt doorsteken, dan mag je wel omzien kennen. Oké, Tjibbe, wat stel eens op reageren? Ja, nou, net alleen een taak van de oorheid. Zelf, kijk, bij Nederland schoon, dan haal je zelf een stuk van het dorp en dan doen we elk in heel te wiezel. Dus elk had een stuk, ik had op de glaascontainer, dat er wel de mensen te hoeken, dat er was. Want het is altijd dat mensen een te groot glas hebben. Dus ik kan hem bij mijn huis nemen, ik zet hem er altijd voor. Nou, dan weet ik hoe dat eindigt. Dus daar hebben we zelf een taak in. Ik ben in dat opzicht wat autistisch. Ik vind dat echt zo wichtig dat we een skiën om jou. De rommel hou ik totaal net van. Dus dat leren we erbij. En ik doe ik bij de vereniging in dus het dorp al dat je zegt van waarom je het op, meteen het vuurwerk en alles. Een skiën om jou. Want rommel, jou tek rommel in de holle. Dus je gaat skiën om jou, nou, dan gaat ze heel gelijk in. Oké, Freddy. Ik denk dat we hier een heel soort leren kennen van de orenpartijen. De weet wie ik gewoon maar eens ben. Ik word vanuit de VVD. Ik ben zelf wel eens in Amerika geweest, in New York, en dan zie je om je heen. En dat is een verschrikkelijk smarrige stad. Je woont het weten hoe het er uitziet. En als je dan weer terugkomt in Nederland, dan ben je zo blij hoe het hier is, hoe het hier regel is. En zat het voornamelijk, wat de heer Brinkman zei, gaat ik van u zelf uit. Wie maakt zelf skinwijs, met zelf de rommel achter u rijdt oprom je. En daarmee wil ik vanuit de oerhiet te stimuleren dat mensen dat doen. Maar aan de andere kant is het een taak van de oerhiet om je erop in te zetten. En dan kan je big leagues, maar biodiversiteit en zo. Ja, dan kan je een keuze in maken, bijvoorbeeld mijn beleid. De ene keer laat je het ergens wat langer groeien als ergens anders. Ja, daar stier we als VVD ik gewoon van.
Je moet het beide kanten mee bevorderen, de veiligheid, maar ook de biodiversiteit. Oké, Tjibbe, nog even die reactie. Ja, nou, op. wat heel belangrijk is de verpakkingsindustrie. Om elke komkommer zit een plasticje heen of elk bakje jit bij. En het is verschrikkelijk, maar hoeveel plastic rommel. Ik vind het heel goed dat die lietse flesjes nog ook heel leveren, maar we ook op blik doen, want het is schrijnend hoeveel afval er maken wordt. Ik ga een sjaalpomp bij me, nou, de Red Bull blikjes en dit, dat, het is een crème, moeilijkkapjes. Zwaar ervoor, ik wil net stagehield, moeilijkkapjes, dat wordt wat raar. Maar wol op blik en op flessen en alles, want we hebben echt een verpakkingsindustrie. Dat is een gouden business, dus de industrie moet echt ompakt worden. Ben ik volledig met Brinkman Iers, FNP, klopt het heel al. Maar ik denk dat je dan meer een taak leidt voor onze landelijke partijen, Brinkman. Zeker, die verdigen we daar ook even op, hè? Oké. Maar de FNP die wil ik mij doen onder de Tweede Kamerverkiezingen. Maar Dus volle dat is bereiken je, uw beleid is, we gaan hem net met dat achterkast, wie denkt al groter. Dankjewel, heren, voor het reageren op deze stellingen. En ik wil nog even een heel groot applaus voor Rianne voor het maken van de filmpjes van uit de jeugd. Als bijdrage in het debat. Want ja, op zo'n manier word je dan toch de jeugd direct bij beloeken en wat leeft bij hun. Dus ik hoop dat ik een beetje tevreden, Rianne, bij de beantwoording van alles. Ja, oké, dankjewel. Goed, heren, de stellingen die we nou naar voren brengen beginnen. En dat is natuurlijk altijd handig. Je hebt zo'n jongen bij Grutte verwachtingsvolle eigen. Het is zo dat de meesten de stellingen van tevoren net wisten. Er ben ik nog wat vragen binnenkwam via reactie op via het YouTube-kanaal, via het nummer 06 1500 8 6. Daar kom ik straks nog even op waarom, maar misschien even aan het einde om nog even wat kwarte dingen te doen. Want soms dan binnen het onderwerp die correct weer net om tafel besprutst worden, dan is het soms even lastig om dat erin te brengen, omdat we dan weer een hele andere kant op beginnen. Goed, heren, de eerste stelling. Nou, daar laat ik maar eens even mee beginnen. Laat het nog eens even daar hoe gaan, want we hadden aan alle tafels correct even gewoon de gearworking tussen de gemeenten. Wie matten? U ze trots, maar eens even aan de kant smieten en de gemeenten samenvoegen. Wat vind je ervan? GBA. Mag ik beginnen? Ja. Ja, dat vinden we een absurd plan. Nou, je ziet naar de resultaten die er in het verleden maken binnen al door de fuserende gemeentes. Het resulteert heel dol tot niks. Daarnaast komt er nog een heel cultuurverschil tussen de inwoners van Achtkarspelen, de Worpieken en de hele staties van dit deel. Dus wat u betreft is dit geen goed plan. Nee, ik zou even... Freddy, nee, kijk, denk ik veel, meestal dan. Dus, daaronder leidt nog een keer een rapport beheerderschot, wat de cijfers wel een beetje bewijst hoe dat erin leidt. Gemeentebelang Achtkarspelen spreekt zich uit in de fusie, dat is heel duidelijk. Oké, Freddy die zegt al even van, nou, je wil ook wel eens op reageren, dus Freddy, kom er maar in. Ik vind het een hele mooie opmerking wat de GBA nou maakt, het rapport beheerderschot. De tendens hoe het algemeen is dat ze geen fusie willen. De VVD is gewoon net in fusie. We vinden het eigenlijk de beste optie dit er is. Het rapport beheerderschot zei ik van, je hebt peerkeuzes, investeer in je werkmaatschappij en fuseer. Er zijn twee keuzes. Of geen uit elkaar. Als de Lietse gemeente verder had helemaal geen zin meer, ken gewoon net. Hebben een heel Liets ambtenarenapparaat die totaal geen slagkracht had in Friesland. Die kan totaal niks meer bereiken. Nou, dan moet je zien investeren op je eigen organisatie. Ja, dan zit je nog steeds met twee honden die er beide kant uitrennen wil. Want ja, beide zijn gewoon nog rieren actief. Ja, dat werkt totaal net van zijn ambtenarenapparaat. Dus ik ken mevrouw Veenstra van GreenLinks, kan ik daar helemaal in val hier. Nou, en Jouke Spoelstra kreeg ik nog een hele mooie opmerking aan mevrouw Veenstra. En die joeg ik aan van, je zit er maar als gemeen dat je fusering in, heb je een grotere leen hoe is voor de ambtenaren. In het rapport van Berenschot zit ik dat een voorwaarde is van een betere samenwerking voor onze gemeente, van het ambtenarenapparaat. Want die werk je al van een gemeente voor 60 ja. Zie het wel daar even op rekenen. Zie het daar even op rekenen. Zie het maar eerst en daarna Tjibbe Brinkman. Je mag op rekenen. Nee, dat doe ik. Doe maar. Ja. Spoelstra van het CDA, die ook al wie stemmen daarvoor in de minierskip. Wie stemt bij het voetbalveld? De Wupmuurspraat VVD staat natuurlijk iets verder voor, dus ik snap wel dat die wel een fusie wil. Wie stemmen daarvoor in de klaar en wie stemt voor deze inwoners? En had wie een fusie krijgt, mij dit sterkste deel, ik weet net wat er in januari gebeurt. Dus. Tjibbe Brinkman wil ik nog even rekenen. Dus als er een grote gemeente is, wil je net voor die minierskip stemmen? Ik wil voor die meerskip staan, maar ik weet grotendeels net wat er speelt. Als ik nou trouwens Harkema's, Rustig Vingen, Boeten Postri, ik wil
bijna wekelijks een keer ontklampt. Dat zie ik net gebeuren als ik in januari ben, want dan zitten wij de people, maar die beurt zitten... Ja, maar dan mag ik de geerwerking voor opzien. het slagen net... Tjibbe Brinkman, wil even reageren. Tjibbe Brinkman. Nou, er had nog nooit een fusie geweest die rendabel weer. En het wordt op papier wordt het natuurlijk zo uitlijn dat het rendabel en dan gaan we een keer die voeken in. Oh, en och jongens, dan komt het er toch weer heen. Zo gebeurt het met alle bouwprojecten hier en alles. Oh, oeps, toch werd 27% heen. Alle fusies hebben bewezen dat het net wil. Het is landje pik. Ljout wil altijd groter, Jarreveen wil bij groter, Zuidwest-Friesland. Ik zou zeggen, wie zit er met jou van de FNP, met 3 van de gemeente, man, Jo zit alleenig. Ik zou zeggen, wie is hem tegen, nee, dat met alle respect, maar je stiet tegen bij de burger. Inderdaad, wie bent tagonkelijk. Dan heb je een overdwart met 21 reedsleden. Dan krijg je al zoveel informatie wat misgaat. Dat we doen. Als we dat winst, dat jenne woord, als we dat er al je bij gaan maken en we krijgen misschien 1 of 2 zitjes bij, dan ben we volledig de volksvertegenwoordiger in de rol. En dat zit de meesten zien dat als een vergadercultuur. Freddy. Maar ik zit hier liever net te vergadering, ik ben liever op streten. Ja, oké. En Freddy die zei correct, wie ziek je dan de verbinding op? Dus ziek je dan de verbinding op met de meesten. Freddy, ik reageer nog eens op wat Nou, Tjibbe ik vind zei. dat wel bijzonder, want eigenlijk zeggen ze van ja, maar voor al de meesten ken je het woord van. En daarna je net meer. Maar ja, dan ken je het ik. Je kent alleen maar het grutter is, ken je meer meesten erbij beloeken. Nou, de FNP had ik wel aardig, wat zit niet het sterkste deal. Ja, je voegen je dan samen, maar je ging met mij mijn kwaal op paard. Wie hier? Dus eigenlijk zei ze toen, Freddy, wie verdelen de krachten en wie bundelen je dat en wie gaan het breder inzetten? Er werd gewoon in je gemeente. Nou is plek als baby als riert, maar wie is riert maar blijven. Ja, als de riert vanaf Karsten, Nou, maar wie is dit en maar wie eerste is krijgen we dit? het leien, meneer Freddy, waar krijgt het burgum als het moeten past? Nou, dan ben we de eerste het zien hier. Ja, dat ben wel lang uit, want het ambtenaar, dit hoes is groot genoeg. Oh, wie wil het horen? Nee, wie ben het hoofd waard? Nou, wie is het wiel denken, het zal dus wel bij zijn, ze willen er tussenin. Maar ik zou maar zeggen, daar gaat het al, daar komt het eerste gevocht. Waar gaat waar heen? Ja, maar Dante met deal dan? Ja, Dante maar deel. We gaan naar wacht kaspelen. Alleen nog, als we uw taak als volksvertegenwoordigers net met uitvieren kan in Zuidwest-Friesland, dan hebben we in West-Bretserdeel hier een PR en in Nijenvoort en in Bolzop, dan letten FNP daar 8 zitten gewoon hebben. 8. En nou ben je met 4 waar we omkwamen, op 89 waard met 4 staden. Nou, en vertegenwoordiger, je doet dat maar als volksvertegenwoordiger. Maar geef dan jouw partij voor de meerskip, voor de service die je verdienen kan. Wie binnen echt de meest goede meerskip? Als wie een poster drukken in het dorp, dan staat dus eigen hol erop. Net een landelijk kopstuk die erachter staat dat je de stem bij bent haalt. Wie beloven de Ferrari, want bij die andere partijen krijg je Lada. Ja, het is wel heel mooi, maar jouw verwiezen naar Mita, maar bij mij is geen landelijk kopstuk op... Nee, dat zoekt mij ook echt waar, want die man is wat dement, die had geen actief geheugen. Oké, dankjewel. Freddy, doe eens nog even reageren op wat Tjibbe correct daarvoor ik al zei. Doe maar. Nee? Nee? Oké, ik krijg zo even nog. Ik zou in reactie, dit is nou toevallig geweest, een man die op post zit, maar een landelijk kopstuk. En de Tour van Sluis te vinden. Nee, daar wil ik het net over. Dat maakt me niks uit. Wij binnen hier lokaal PVV. Alleen nog maar voor de eigen burgers. Maar ja, wij sluiten dus net om. Jouw punt. Wij verkepen uw ziel net aan de andere partij om ik op het plus zetten termijn. Maar even op Hoekstra reageren. Die had zijn eigen ongeluk te zijn. Hij zei 2 holen die elke verschillende kant uit willen. Ja, Hoekstra, inderdaad. Oké, nou, Hoekstra kan daar een op reageren. Johan, daar wil ik wel op reageren, maar we hier graag maar dan ik uit de werkmaatschappij. Want wie ben fusie? Maar ja, als de rest dan het wordt, dan moeten we ons daar conformeren. En dan is het wel een punt. Die worden we via die werkmaatschappij. Dus daar maken we op investeringen in. Dus jouw punt. Dus je wordt die werkmaatschappij ik uit. Maar hoe wil je het dan als achterkaarspeling redden al? Nou, ik weet hoe graag, maar daar worden we ook gewoon een referenda hadden bij we er. Nou ja, en minder inwoners natuurlijk. Oké, jou mij nog even een keer kwart reageren op dit, omdat jouw naam neemt wordt? Ja, die werkmaatschappij die kan best wel beter maken worden. Dat blijkt ik uit het Berenschot-rapport. Dus als je dat ontkennen, dan heb je het rapport net goed lezen. Nee, dat is er nog één van de heer die erop reageren wil? Ja, maar er zijn nog steeds 2 hom. Als die sterkste deel het ene wil en achterkaarspeling wil het oren, ja, dan ben je gewoon van afhankelijk. Kan je elk je eigen ding doen? Kijk, maar hoe efficiënt is dat voor zo'n werkmaatschappij? Goed. Brinkman, die wil, hel je adem, je mij nog even... Smit de volgende stelling. De volgende stelling, die smitten we er even niet. Ja. Goed, vind je het leuk om een stelling hoe het milieu te halen of iets van dwarsmers of...
Jo, kom er maar op, uw vraag, wij draaien. Oké. Nee, de volgende stelling, dat gaat hierover. Want we hadden nou al hier op plan, er wil ik al zijn aan het begin van het debat. Iedereen komt straks met mooie verhalen van wat we al hier realiseren willen, wat we bouwen willen, wat we meisjes willen. Maar ja, je weet het ook, de kas van de gemeente is net oneindig. Dat moet ik bezuinigen worden. De stelling is als volgt. De kas van de gemeente is niet oneindig. We moeten bezuinigen op puntje. En die mag je hem dan zelf invullen. Dus waar wil je hem als partij op bezuinigen? Want het zal wel matten. Freddy? Nou ja, je moet ook zien waar binnen de meeste uitgaven. En dat is op dit moment het sociaal domein. Dus je moet zien waar in het sociaal domein kun je efficiënter werken. Aan de andere kant binnen vast ik andere punten waar ik op bezuinigen kennen. Dat zegt ik nog net. Je weet gewoon alleen nog wordt dat het sociaal domein uitgaven die we steeds hoger. Onze inkomsten als gemeente we steeds leger. Nou, we gaan nou ook zien, er is een nieuwe verdeling van gemeentefonds west. Het is iets voordeliger voor onze gemeente west, maar het is nog steeds te min. Dus dat betekent wel dat we op uw sociaal domein nou wel bezuinigen moeten. Tenzij er meer geld van de oorhiet komt. Maar ja, daar moeten we gewoon verstrieden. En dat doen we alle partijen die doen dat ik. Maar ja, daar moeten we verwerken. Dus Jo zei ze altijd mat, dan mat het. En dan is het op het sociaal domein. Ja. Omdat er eenvoudigheid nou de meest zin in takken. Tjibbe Brinkman. Wat we graag op bezuinigen willen, binnen onnodige werkzaamheden en onnodige banen die betaald worden hier op het gemeentehuis. Dus ik zou zeggen, we hadden de dwarfshuizen in het dwarp, dat rent al je goed en je er al je tussenlagen en plannen en beleidstikken door je ertussen. Het geld wordt opvraten en de vereniging krijgt niks meer. Terwijl ik je meestal meer van de wetnormering topinkomens, want als hij ziet op een veegmachine, als die vroeger wat uitvriert, dan krijgen ze een kop onder de reet. Je krijgt ze 64.000 mee en de bedrijven zeggen, ja, dat is de wet, daar hebben we niks ontwaan. Dat moet al hier en dal ophouden. En dan ik net zeggen van, ze zit je naar je uitdaging, die uitdaging hier er al voor. Oké, dat is even een voorbeeld. Maar concreet, CCO, stap je dan bij een nieuwere plan vanuit het gemeentehuis? We zorgen hier al, echt, u hebt heel hardwerkende ambtenaren, maar het is op een gegeven moment wordt het zelf in stand houden en dan krijgen we onderzoeken en dan lezen de dwarfsvisies lezen er al en dan krijgen we een onderzoek van hoe de dwarfshuizen van 0,20% Boelenslaan naar 0 respondenten Twizel 2 en dan zeg je, maar dat is een volle beter onderzoek als wat Jim die al meer dan 40 keer in Twizel of in Oorendwarpen, als dat zie het Vegelings vindt, dat weten we volle beter. Dat het heel duur oren binnen van interim, want interim betekent duur. Ja, dat is dan maar het is wel mooi uitwerken. Het komt in de la, wie zullen er nooit bij wat van ophouden met betaald werk. Oké, dankjewel. Dat is duidelijk. Ophouden met betaald werk. Zie het Vegeling. Altijd wel bezuinigen wordt. Dan zal het GBA bezuinigen op puntje. Nou, ik denk inderdaad dat ik mijn beetje bij Brinkman aansluit op externe inhuur, wat hier soms gebeurt binnen de gemeente. En als we dat dan al doen, dan moeten we dat gewoon lokaal doen. En net die dure meneer nu Den Haag, wie hij een keer een lezing gewoon en Brinkman komt naar die investering volgens mij. Ik ga het net wat zijn, want die taal spreek ik net. Nee, dus wat dat betreft, zulke meneer nu Den Haag, die hoeven we hier net. Wie kennen ze zelf wel redden met zijn volkie. En daarnaast, we hadden steeds, hoe bezuiniging leidt dus vader in de moeder, maar de decentralisatie is in 2015 begonnen van het sociaal domein. Zo'n hier hebben we nog onderwijs en de landelijke partijen, ja, die had dan net opred in Den Haag, dus jammer. Oké, dus Jo, sluit je eigenlijk om bij wat Brinkman zei, ik stap je mij het oermatig uitjaan van yield wat net nodig is. Goed, binnen de mensen in de zaal die zeggen van ja, ik vind het al je nog een beetje zwak, ik zou wel het mij van mij nog wel wat concreter. Stek dan je hoorn op en dan kom ik even bio. Ja, daarachter in de cel. Er is hier die site van, daar wil ik wel eens even op reageren. Nou, dat kan. Meneer, hier is even staan. Op waar wil je reageren? Wat is jouw vraag? Van de VVD. Er was zijn bezuinigingen op het sociaal domein. Hoe zul je ervan zeggen? Hoe ik dat van me zo? Wie moet eerst gewoon zien waar zijn alle kosten, waar gaat het nou precies heen? Dan maar we zien waar kunnen we dat efficiënter inzetten. Nou, ik weet op dit moment, wordt er nog in het sociaal domein, wordt er nog een heel soort dingen in hier. Ja, daar zou je ook nog zien kennen. Maar het wordt deze externe in hier, ja, als we het lokaal naar dwang kennen, is het net een keus, dan maken we gewoon. Dus daar moeten we echt goed zien of we dat efficiënt inzetten kunnen. Dat is even jouw reactie op wat daar door de oren twee heen zijn wordt. En het antwoord op de vraag van deze meneer is van vooral de inkeep op het sociaal domein. Nou ja, vooral de inkeep. Ja, dat is het voornamelijk bij het uitgaven, ja. Natuurlijk. Is dat voor jou voldoende? Nou ja, ik denk dat het al wel wat concreter kan als gewoon de inkeep. Tenminste, dat vind je het algemeen eigenlijk? Ja, het is het algemeen. Ik wie heeft begrutting, daar maar we een zin weg het alles in. Ik ga nou net die hele begrutting in de hol zetten. Dus dan mag je eerst gewoon de begrutting bij hebben. Maar waar de grootste kostenposten zitten van een gemeente, daar mag je ik zien als je daar in bestuurder kennen. En de VVD jouwt de richting en die zei van ja, dat is dan het sociaal domein. Ja, maar het sociaal domein dat wordt steeds uitgebreider. Er komen steeds meer hulpvragen komen er rond.
Dus hoe wil je daar dan op bezuinigen? En dan mag je efficiënt omgaan hoe je die hulpvragen doet. En binnen al die hulpvragen van de gemeente, of kun je er ook verzwaaien dat die hulpvragen trottoir oplost worden? Ja, efficiënt maar omgaan. Wie had hier om meestal? Mijn vrouw werkt het zelf in de zorg. Jongens, als ze thuis komt of met is een uur thuis aan de gang om haar rapportage op te schrijven in haar eigen tijd. Want ze wil net een minuut verlengen letten over de zorg om mensen. En dan zeggen ze, wie maakt efficiënt? Ik zeg, het werd op een gegeven moment indeeld. De secretaresse had een secretaresse, de ondersteuner had een ondersteuner en alles. De mensen die het dwaan maken, ons verzorgen, ons verpleegkundigen, daar moeten we verstaan en alles. En daarboven mag je dan wel eens even wat tinnen. Maar net aan het werkvol komt die de praktijk uitvoert. Dat ben de allerbelangrijkste. En dan mag het mij nooit ten koste van uw zorg gaan. En daar komen we er nog bij. Den Haag. Die smiet dus altijd van alles wat skat heen met 24% kwatting. Daar ben je altijd heel goed in. Dat moet ik eens ophouden. Het yield erbij leven die wat erbij heeft. We hebben zo'n heel miljoen mensen. We zitten net meer op 51 op 10 miljoen. We hebben meer mensen, grotere probleem, meer zwaargen. Je willen dat de gemeente het regelt, dan het boter bij de vis. Klaar is het. Dankjewel, Brinkman. Jeffrey, ik moest even rekenen. Meestal even stinken, ik even die vraag stellen en ik even omwaar. Ja, super, dank u wel. Jeffrey Graasma van de PVV. Ik jij nou eigenlijk op het les pas dat Brinkman van de FNP die zei van ja, er moet meer geld uit Den Haag komen. Ik verbaas me erover dat het nou pas zei, nou het debat al haast aan het einde is. Eerst dan hij hem alle treien erover van ja, wie moet bezuinigen? Waar moeten we dan op bezuinigen? Ja, nou, sociaal domein, ja. Net iemand die zei, ja, nou pas. Wie moet er meer geld uit Den Haag maar we krijgen? Wie Volgens mij hebben we dat een pekennaam gedaan, maar misschien hij even slept. Ja, je vraag? Ja, dat is het hele probleem wat hier in de gemeente is. Het gebeurt net goed genoeg. Je hebt de barricade. Maar Jim als lokale of landelijke partijen, je moet in actie treden. Net de lokale of de provinciale partijen. Nee. Binnen jouw rij om als gemeente zijnde, als je totaliteit om naar Den Haag te gaan, misschien nog maar wat andere gemeenten erbij, en om te zeggen van het is nou clear, we gaan er rond de hekken, we gaan ons verskeken, we zitten in de ministers, we moeten nou meer geld hebben, we moeten nou wat barren. Oké, dus vraag aan alle de partijen hier onder de tafel. Ja. Een keurige vraag. Kom, Simon, even reageren. Keurige vraag. Je had net van de wedstrijd won. Nou ja, ik weet al voor, ik kan het zijn. Ik ga mezelf net verskaten in een hekken. Ik wil er wel heen, ja. Maar ik zou me zeggen, dat ze me wel los hadden, een heel spektakel. Dat is me vind ik prima. Natuurlijk, maar wie dan Den Haag. Als ze luisteren, dat is een tweede. Maar wie ga ik naar de aardgasbejaringshak met zaken van de meer heen west. Het had dus niet doen. Maar dit kan zo net langer. Dus ik ben het helemaal met die eens, Jeffrey. Het is hier inderdaad op zich wel in opstand aan. En net bed en smeken van zo'n jou dit of dat. Maar hij was een keer met de voet op tafel slaan worden. Oké, dankjewel. Ik zeg nog even een vinger hier aan deze kant en dan wil ik dit straks toch wel aan, want we zitten natuurlijk echt met de tier. Spoelstra, jou tussen de hoorn op. Je wil even reageren. Ja, want de vraag van Graasma is inderdaad heel goed. Maar de heer Graasma ik oplet hier, is de gemeente Achtkarspelen nou een van de gemeenten die in opstand kwam is. Die together met een hele protte gemeenten uit Greens en Friesland naar Den Haag te rieden binnen. Werd een resolutie hoe initiëren wethouder Bruining onder oren van Financiën. En dat weer de reden dat die herverdeling van het gemeentefonds ik uitsteld is. Dus op een barricade zeker minstens. Wie doet uiterst de beste CDA? En ik hoop dan mij dogen als PVV. Want vanuit die kant had ik nog heel weinig gehad. Ik in de Tweede Kamer. Oké, dankjewel. Deze kant, ik kom even bij Malje en dan gaan we naar de afronding Graas, omdat jou mij reageren. Speel maar nog even. Je mij al nog even reageren, kind ik zeggen. Ja, ik begin even met lijst. Ik hoop dat de PVV ik mij doet. Hallo, Johuis Uitsluiten. Draai dat eerst eens even terug. Jouw vraag. Ja. Ten tweede, het is zo dat inderdaad Den Haag dat gemeentefonds even on hold zet had. En zelfs als ze zeggen van we gaan op oude voet terug, dan is het nog steeds 14 te min geld. Dus er moet echt radicaal met de voet op tafel slaan worden. En er moet echt wat gebeuren. En dat gebeurt hier net. Dat had dit college en deze coalitie, had dat de oude aan de fjouwer hier net in. Oké, Speelman. En dat hier reageren wil die straks nog hebben. Ja, dat klinkt allemaal wel mooi met de vuist op tafel slaan. Dat is ook hard nodig. Maar dit is een paar keer gebeurd. De gemeenten zijn gezamenlijk al een keer in gelijk gesteld door een arbitragecommissie, als ik goed weet te herinneren, midden vorig jaar. En het Rijk legt gewoon zo'n uitspraak naast zich neer. Dus hoe ver kun je... Wat zei je? Nee, doe maar. De vraag. Ja, nou, ik denk dat je wel met de vuist op tafel moet blijven slaan, maar je krijgt op een gegeven moment Den Haag niet in beweging. Dat is het grootste probleem. Dat moeten we samen doen, maar dan hebben we politieke verdeeldheid, dan lukt het niet. Goed, mooi.
Siert, nog Nou, even reageren. die En dan gaan we naar de afsluiting van dit debat en dan maar weg. Die politieke verdeeldheid, wat Speelman zei, ken ik me wel in vinden. Want als je zorgt naar de laatste 4 jaar, wat voor moties dat ik inziende ben. Er worden haast al 20 voor en iemand stemt. Dus ik verwacht dat in dit geval ik. Dankjewel. Breng maar Josje nog even om een vraag naar je wonen wat zeggen? Of? Nee, ik bewonder je, joh. Nou, dankjewel. Goed, meestal, ik wil even een applaus voor Tjibbe, voor Siert en voor Freddy. En dan, dan sjor ik naar de klok en dan zoek ik heel graag nog even Sjenwelle als er nog wat vragen binnenkwamen via het online kanaal. Want die binnen dan deze kant heen de app. En dan kan ik er nog even wat vragen stellen, ook even onder de verschillende fractiespecialisten. Nou, ik begin even en dan maak ik even een peer even terug in de discussie, want ik ben wel even nieuwsgierig. Die vraag stel ik even heel kwaad hier niet even niet hoe ze wil. Die ken dat, want een vraag die binnenkwam via het online kanaal is: wat doen de lijsttrekkers om de jeugd weer te huisvesten in onze gemeente die momenteel in de steden studeren en wonen? Dus wat ben je van plan om te dwan om de jongeren die op dit moment studeren en wijnen in een stad om die hier te behouden, om die hier te huisvesten? Ik show wat vingers. Ik wil je vragen om kwart te reageren. Speel maar. Ja, heel kort dan. 2 dingen. We willen hier werk wat aansluit op de studie en wel huizen. Werk wat aansluit op de studie en huizen. Graatsma. Ja, dat willen wij ook, maar dan wel specifiek bouwen voor uw eigen burgers. Dat hebben we zijn en daar jaren deze studenten niet onder. En wij willen meer werkgelegenheid. Ik wat weer aansluit bij de studies die ze volgaan. Want we worden hier wel in eigen om jou aan horen. Dankjewel. Deze kant, wil ik nog even de vingers op stutsen? Ja, hier, Vegeling. Ja, mijn collega Hoekstra die het laatste afscheid nam, die had hem toch weer lang hard maken voor bouwen. Dus die was gemeentebelang nog volledig achter. Ik in de vorm van tiny houses en ik in ordewenvormen, zodat de jeugd weer omkomen kan. Oké, Spoelstra. Ja, als CDA vindt het heel belangrijk om de troststroming op de gang te brengen in de markt. Want dit zijn starters, die krijgen moeilijke werking, hoge prijzen. En er zijn nog hele mooie initiatieven hier in de gemeente. Waaronder bijvoorbeeld het Knarrenhof in Srusterveen. Wij hier een ouderen troststromen kennen en aan de onderkant van de markt starterswenningen vrijkomen. En juist die troststroming is hartstikke belangrijk. Het eerlijke antwoord is dat er net plotsklaps in één keer alles is oplost. Maar die troststroming vormt de sleutel en van we hebben er een prachtige initiatieven al gaande. Oké, dankjewel. Dat zag je even de reacties daarop. Orenvraag. Die ga even terug naar de discussie. En ik show even naar Dita Albert van Dijk. Want dat is een vraag om een Forum van Democratie. Er wordt vragen wat docht de partij om jongeren die in de knoop zitten te helpen. Maar wat docht en wat had het Forum tot nota dien daarom? Dus dat is even de vraag. Die komt voort uit de discussie. Krijgt hier onder de tafel. Nee, ik hoor hem even bij. Nou ja, ik ga er al wat op zijn. Jeugd weer weerbaar maatje. Dus dat is denk ik het begin. Dat je op squalm weer een stukje grut schiet op je eigen maatje. En dan zul je zien dat je jezelf weer uit de penari tillen kennen. Het moet ik bij jezelf komen. Dat wil ik zeggen, maar ik denk, we gaan nog gepraat. Ik hier wel eens een potje bier. Oké, nou ja, goed. Ja, nou, dat ken ik natuurlijk. Dan weer er nog een vraagje, die kwam. Die hier kijk al een beetje vraagje om te hebben. Wat is als eerste dwan als dadelijks eventueel wethouder bent? Dat is een vraag die ik binnenkwam. Oh, sorry, via het online kanaal. Het eerste was dwangist. Nou ja, dat wil even... Poeh, ik zit net gauw zonder woorden, maar dat is zoveel dingen die je verhoren is. Dat is een mooie verrassing worden. Het is voor mezelf ook een verrassing. Maar ik ga je natuurlijk 16 hier zitten. Ik kan grote ondervinding hak natuurlijk. En het is een heel hoge bestuurlijke taak. Maar eerst eens een keer een duidelijke visie daar lezen. Waar willen we een gemeente die haast 800 jaar oud is, de komende, net al in een 4 jaar, maar de komende 50 jaar heen. Dus een keer een lange termijnvisie en dat we ons daarom houden en dat we een beeld hebben en wat we echt willen. En wat we willen is een reachakkoord. Dus maar alle partijen kan inspreken en alles en hoop ik dat ik iedereen meedocht. Een stukje bestuurlijke vernedering. Oké, goed. Ja, nou er zijn nog wat vragen, maar ik mag het toch wel afsluiten. Dus komen we net aan het einde daar en we willen uiteindelijk nog even een beetje weten van hoe het debat veranderd is. Het wie een Janne, waarvan ik denk van, de meesten die vonden het, ik zei het al, wel een beetje spannend. En dan is het altijd een beetje, wacht, je komt het wel op gang. Lid het achterste van hun tong wel. Ik vind dat er redelijk wel debatteerd is onder tafels, maar dat weet ik net. Het meesten, hoe ga je het ervaren? Lid het even zien, wie het leuk? Of zeg je van, we gaan nog te weinig zien, we gaan nog te weinig viewwork zien. Dat vinden we toch wel even interessant om te weten. Ik zou wel overwegen green, dus dat is op zich goed. Er ben ik meestal die zeggen, ik voel het nog net helemaal...
Een te kwart debat. Oké, nou goed, ja, dat is dan een keuze die we dan voor de volgende keer meenemen kunnen. Goed, het afsluiten, daar gaan we ook net daar, want dat is natuurlijk ook even wichtig. We willen nog even een laatste ronde doen. En ik wil eigenlijk even vragen aan de lijsttrekkers om even op een lange rij staan te gaan. Hier even voor je tafeltjes, gewoon even een lange rij. En dan willen we aan even natuurlijk... Vorige een aantal mensen bedanken en we willen even napraten met een hapje en een drankje. En dan wordt er misschien nog wel even debatteerd. Maar dit zijn dan de lijsttrekkers dat hier staan. Freddy, Henk, Harry, Tjibbe, Albert, Jitske, Toos en Jouke en natuurlijk Siert. En 16 maart, dan is het zover. Dan wordt er stemd. Hè. Dan kunnen we naar de stembus staan. Dat kan op 16 verschillende plakken in onze gemeente. 14 en 15 maart kan het al met vroeg stemmen in Boetenpost en in Sruusterveen. Dus dan zal het eerst al verzameld worden. Er riet een stemtruc. Daar kunnen mensen op 6 verschillende locaties in Achtkarspel en Tietjexerdiel ook hun stem uitbrengen om dat mobiel te doen, om zo volle mogelijk opkomst te genereren. Dus ik de bejatskip, ga stemmen, gaan te stemmen. Dat is de vraag. En de vraag van mij aan Jim, en ik wil eens even dit potleer erbij pakken. En dat is altijd een lastige vraag, is een beetje moeilijk misschien, maar Jim krijg je het stempotleer op 16 maart. Dus beeld je hem even in. Dat je hem het stempotleer krijgt. En op basis van dit debat mag je hem een kruisje zetten bij een partij, behalve je eigen partij. En dat wil ik eigenlijk al je vragen. Dus ik zet het potleer naast je en dan wil ik je hem de vraag stellen: welke partij krijgt je stem? En het mag net je eigen partij wezen. Nou, ik begin gewoon eens even willekeurig, want je hebt er weer zoveel reuring. Ik begin bij die. Houd het potleer beet en vertel welke partij krijgt de stem van die, behalve het FNP. Blanco, mij dat echt? Nee, het mag een kruisje wezen. Het is ja of nee. En ik dan persoon? Dat hoeft net. Noem maar een partij. Het mag you nog wel. Dan stem ik op Sierveling. Oké. Goed. Nou, eens even zien. We hebben het padleer nou eens even deel zetten. Tjitske, ik zet een nice tea. Hoor een beet en vertel de zaal, waar krijgt die stem? Ja, dat is moeilijk, hè? Maar Dat wist ik, daarom stel ik de vraag. Maar ik zoiets. dat wordt denk ik toch de Partij van de Arbeid. Partij van de Arbeid, dankjewel. Goed, zie het. Ja, of toen nou weer waarom? Of kies wat was? Nou ja, eigenlijk is mijn keuze net heel lastig. Lokaal, provinciaal, dat leidt toch het eerste binnen. We hadden stemwijzers naast aan de lijn. Heel grote dingen komen we in. Dus ik ken het oors naar het hebben brengen, man. Oké, dankjewel. Goed, nou, deze kant eens even op. Henk, kijk eens even, staat hier mooi naast je. Ja. Wat een mooi potlood, Henk. En die potlood die gebruik je 16 maart. Dan zet je een kruisje, maar dat mag niet voor de PvdA. Je staat ervoor, wordt er geroepen. Maar het is voor ons een hele duidelijke keuze. We hebben programma's allemaal met elkaar vergeleken. Dat is wel verrassend om dat af en toe eens te doen. GroenLinks ligt zo dicht bij ons, die krijgt mijn stem. Dankjewel. Nou Freddy, ik zie je nou toch. Dus zullen eens even. Doe mij eens dat ik vertellen. Het CDA wijzen. Ik ben net christelijk, maar van de rest komt uw partijprogramma ook redelijk in. Dus die komt bij jou te staan. Oké, nou, dankjewel. Even zien, Harry. Zo, doe. Ja, voor mij is de keuze net zo moeilijk. Ik zoek ook naar de programma's en wat dan het teksten bij u komt. Dus Albert van Dijk van de FVD, die zou zeker mijn stem krijgen. Oké, dankjewel. Harry, daarvoor. Even zien. Toos, zie ik die ook net gewoon, hè? Ik vind dat een moeilijke vraag, want voor de ene gaat het meer naar de ene en voor het orde naar de orde. Maar ik had de stemhulp invuld en dan kwam de PvdA op 2. De ChristenUnie natuurlijk op 1. Dus die stem zoek in? Ja. De PvdA? Ja. Steeds maar hut op, ja? Ja. Nou, ik bedoel ik de partijnamen. Ja. Oh, Henk. Oh, Henk. Ja, oh, Henk. Ja, Henk. Ah, ja. Ah, Henk. Oké. Ja, nee, maar ik doe zij steeds alleen maar ja, maar ik denk wel even dat zij van PvdA. Maar goed, Albert, ja, ik zet hem ook naast die. Als het om mooi praat gaat, dan zou er geen heen en gaan. Ik vind het wel mooi praten, dus. Maar zelfs op Harry Graasma, die zit er tekst bij mij als het om partijprogramma gaat. Dus daar zou mijn stem heen en gaan. Dankjewel Albert. Jouke, die haak ik nog net gewoon. Nee. Oh, de beste ik de laatste, daar hebben ze al je gewoon. Ja, Jouke Spoelstra.
Harry? nee, er wordt de PVV net, Forum inderdaad net. Ik vind het een moeilijke keuze. Je zit jong meer in te lobbyen al. Ik ken ik zo de politiek in, we zitten er al in. Maar hier gaat naar Tjibbe, Brinkman. Je gaat naar Tjibbe Brinkman. Oké, nou hartstikke mooi. Mag je 100 euro even terug annonceren dan? Ja. Nee, want dan komt het net uit. Dan krijgen we daar aan het praten hoor. Ja. Goed, beste mensen, ja, er zal nog heel veel te zeggen zijn. Er zal wat hier al zijn van het is eigenlijk te kwart. Dat zal ik zo wijzen. Nou goed, dat kunnen we dan alleen maar verleren achteraf. Ik wil je hem ontzettend bedanken. Ik wil een heel groot applaus voor de lijsttrekkers van de partijen. En ik wil je hem uitnodigen om even onder het genot van een hapje en een drankje nog even na te praten. Dat kun je voor je in de zaal. Ik wil bedanken de mensen van RTV NOF voor de uitsturing live vanuit Rietzeel in Achtkarspelen. Dankjewel. Mensen thuis. Ik wil de mensen bedanken van de organisatie, teamcommunicatie, de Griffie natuurlijk. De mensen van de horeca, van de catering die hier alles klaarzetten en doggen. Jim, vooral, ik bedank voor je komst. Volgende week in Wazen, dan is er een politieke avond, een verkiezingsuitslagenavond hier in de Rietzeel. Ik daar ben je van harte welkom. Dus graag tot dan en tot een volgende keer. En misschien mag ik even opmerken dat we heel